Goedemiddag en welkom vanuit de Snitsermar, want de wut van de Midje Siels bij Terhenne. Ik herhaal, de wut van de Midje Siels bij Terhenne, want 2 dagen koer het net troggen bij Jennewoord net en bij de Veenhoop net. Maar nou hier op het grutte wetter bij de Snitsermar kan het eindelijk troggen. Want de Sielers die zijn het al, de skippers. We zijn al 4 dagen onderwijs en we hadden maar een uur gesield. En dus tochten wij, we hebben 3 analisten hoorn. Maar er waren maar 1 analist bij de Sielt wat en dat wie Jens Jongsma. En dus tochten we Jens, dan mag er maar gauw weer bij wezen. Ja, dat is begrijpelijk. Ja, tuurlijk. Als je er wist, dan wordt de Sielt. Dan moet Sielt worden bliksem. Ja, zeker. Ja, maar jongens om die heen, want ja, het grutte wetter, wat is het, 3 of 4, misschien maar een paar uitzitters. Ja, dat was te kennen. Dat klopt denk ik. Ja, nee, het is prachtig. We zitten in Friesland, de ridder eindelijk. Nou ja, dit is een net mooier, je kent net mooier wensje. Nee, dit vindt elke nien het allermooiste zielwaar. Ja, je hoort net de Reven. Het is een mooie koelte. Je train je voor, je ben je mee bezig. En eindelijk op je wetter. Geen BM, geen eilandjes, geen modder, zwuttering en zielen. Hier op de start. Ja, heerlijk. Ja, maar dat is natuurlijk jarenlang mooi vinden, maar de skaterscootjes. Je verlangt dan echt nooit naar het grutte wetter, naar het, ik wil het net ompielen nemen, maar ja, zo viel het soms een beetje bij het liedste wetter van Jennewoord en de Veenhoop. Ja, klopt wel. Hier heb je weer je eigen macht. Je hebt geen walstaat, je hebt geen lijst van de oren. Je wedstrijd wordt net altijd bepaald door. Maar je kan hier weer doen voor je het hele jaar trainen. En dat is starten, scherpen, slagen uitkiezen, skip goed in de trim. En al het zielen. Ja. Normaal sprutsen, dan starten we altijd op 10 minuten nu 2. Het is nu, je krijgt je 11 jouw naar het west. En we starten om 4 van jouw. En het heeft zelfs alles te krijgen met het feit dat er nog een grut evenement is, de Snitswieken. En er is wat een relletje. Ja, dat zei het. Ik hou me de buiten. Ja? Nee, oké. Er is een wutvierder van de KWS. En zijn naam, dat is Robert Evers. En hij heeft zoiets van, ja jongens, als de SKS 2 weken lang zielen wil, dat kan best. Maar dan moet je daar net van zwaar dat je dan krijgt op diezelfde dag van de Hutzieldag, dat je dan ook de Snitsen maar broeken willen. Wat vies je ervan? Ik hier door eens verworden, denk ik. Ja, nee, ik neem aan dat ze een hele winter met elkaar in Olis binnen om Sandai het best mogelijk voor in te litten. Ja, en dan, ik was vanmorgen wekker met hetzelfde bericht en je leest dat natuurlijk iets wat ongemakkelijk op Sandai, denk ik. Ja, als het nou een voor een boeienkoning is of een chauffeur van een rubberboot, dan kan ik me nog iets bij intinken. Maar dit is de persman van de KWS. Ja, het is en ik weet nog net uit welke titel hij inderdaad sprutsen had. Of het inderdaad vanuit de KWS kwam of wat meer uit eigen titel. Maar jongens, op Sandai volgens mij moet je er misschien al voor zorgen dat het een feest is. En volgens mij hebben we daar een prachtig feest gehad en gaat het feest op het eiland en verder. Want het is altijd leuk, het Sildij. Dan moet je altijd eens even in Schengen gaan. Maar volgens mij ging je het uniek en hij daar een geweldig evenement aan. En ja, is toch Friesland op zijn mooist, zo ik zeggen. Ja, nou goed, de SKS-voorzitter René Nagelhout, wie ik net amused. Nou, gelukkig hebben wij geen contact met een mediavoorlichter en hebben wij contact met het bestuur van de KWS, de organisatie van Snitswieken. Ik denk dat we dat even opstellen moeten. Mensen die er echt toe gaan en die echt een officiële mening herkennen hierover. Wij hebben met de KWS en met de Snitswieken organisatie een hele goede peteer in de hand. We hebben echt in gezamenlijk oparbeid hebben wij dit plan bedacht. En dat is eigenlijk een plan het valt samen. Ik denk net dat iedereen daar even blij mee is. Maar we vinden een oplossing. In goed oorlog is. En daar ben we eigenlijk wel heel blij mee dat we dat together zou kennen. Dat we niet een groot zielfeest op een Snitsermar georganiseerd hebben. Joet. En ja, richting de toekomst, we blijven altijd makkelijk in gespeteerd. Maar ja, dat gaat hartstikke noffelijk. Dus ik kan deze opmerking net goed plaatsen. Komt natuurlijk ook omdat er 2 dagen op een Snitswieken net zield is. En ze hier een graag extra zielen willen om die wedstrijd niet te hellen. En dat ken nog net. Oké, ja, dat is helder. Hè. Dat is heel vervelend. Ik vind dat wij met 2 wedstrijden kwijt. Spietig. En dat geldt natuurlijk voor de Snitswieken ook. Hè. Dat is zonder dat ze die 2 wedstrijden net zielen kennen. En dat ze dan krap zitten in het inhelling, dat is ook evident. Wat duidelijk is dat ik van tevoren wel bepraten is. Hè. Want we hier in deze dag, ik bij wie spreken al te volle wien herkennen. Niet helemaal het trok in kennen. Maar al die scenario's ben terugpraten in het voorzien. En in heel goed doel ben we tot dit plan komen. En eigenlijk staan we er hartstikke volledig achter. Net alleen nog de SK's, maar ook de KWS. Maar is het te bespreken om te proberen dit toch uit elkaar te halen? Takamier zitten we maar hetzelfde. Ja, Takamier zitten we inderdaad met hetzelfde. We hadden in 2018 gehad, we doen het nou voor de 2e keer.
Ik denk dat we hier Malco er echt van leren. Hè? En richting de toekomst heb ik vertak hem hier. En dat peteer is er al. Wij bedoelen in gesprek. Hè? Met Shem Malco van wat is nou eigenlijk de beste oplossing. Hè? En nu hebben we een oplossing voor wie we beide scoren. Beide een stukje rond te creëren. En ik denk dat dat eigenlijk heel noffelijk is. En dat je dat zei ik Malco bij Shem moeten. Ja, en wij bedoelen in Oorlins. Dus we zien Shem hoe we dat richting Oor oppakken willen. Ja, Karst Doevendans trouwens, dat is de vastzitter van de KVS en die had nou ook al officieel reageerd. Die zei ook van het is net ideaal, maar we hebben intensief contact met elkaar. En we zullen zieken naar de geerwerking en we zullen zieken naar oplossingen voor de toekomst en daar hebben wij alle vertrouwen in. Al dus de zeer diplomatieke Karst Doevendans. Maar ja, dat zou je niet kijken René Nagelhout. Dit komt er nog net in één keer te vast. Dit weet je toch van tevoren? Ja, en daarom ben ik wel nieuwsgierig uit welke titel het bericht vanmorgen kwam is. Want ik denk dat het misschien ook wel een beetje eigen mening is. Misschien, weet ik net. Moet ik net suggereren. Maar het is, ja, ik neem aan dat alles bepraten is. Ja, dan ben je op partij zelf net nog hierop beginnen. Denk ik. Nee. Er valt wel genoeg te bepraten, want Takkum hier hebben we dus weer hetzelfde verhaal. Dus genoeg ingrediënten voor de winter. Even een boerenkooltje met je al niet, denk ik, van de winter. En dan bijlezen en op naar een nieuwe samenwerking. En altijd alles moet en kan. Met de opties ik in dit sluiten. Maar dit is volgens mij helder. Zo. Dan even over de tijdstip, want ja, we beginnen dus om 4 minuten van fjouweren. Maakt het dat de skippers eigenlijk wat uit? Nou, ik denk dat net heel veel uitmaakt. Je weet in ieder geval dat je wordt zielen. En ik denk dat na een aantal dagen rust, dat al een hele hoop scheelt. En dat je dan eind van de middag varen, ik denk dat ze alleen blij binnen dat ze zielen. En dat ze... Vaak, ik heb meer zo intinken, en dat wist dat volle beter dan mij. Van je hebt altijd een bepaald ritueel. Hè? Op een wedstrijd van, hoe short dat ritueel eruit? Je wordt wekker en dan? Ja, wat wij bij Heerenveen dingen, we hier volgens mij 8 uur ontbijt. Ja, let wel, 8 uur ontbijt. Net altijd leuk, zeker als je jongens even zitten. Maar, en dan even inzielen, oorloeken, schipperadviseur en de routebespreking. De rest helpt wat catering, wat eten. En dan zit je op Tollewoer aan de gehaktbad met wat boerenkool of weet ik wat alle. En dan, ik ging altijd even lezen. Oh ja? Koptelefoontje even op, even lekker. Dat wist ik al wat hoor. Ja, zeker. Snijden we 30, dank je. Leuk. Ja. Maar even een koptelefoontje op, even lekker uitsluiten en even jezelf even wat oppompen. En dan ben je oorloer van tevoren, maken ze spul clear. Ja. Maar hoe is dat dan nou? Want ja, nou is het dus volle letter op het dag. En nou begin je pas 4 minuten van fjouweren. Ja, ik hoop dat ze wat langer sliepen herkennen. En wat letter eten hebben. Want ik denk dat het al een beetje op schoot en dat redt hem ik wel. Dus, ik denk dat iedereen al blij is na zulke dagen dat je zielen en dat je zielen kennen. En je hebt geweldige omstandigheden, dus daarin moet je denk ik mooi tevreden zijn. En dan is het tijdstip net heel belangrijk. Het ze wel rekken mij horen matten, dat is dat ze Savisa vast 6 uur was helemaal clear wijzen, had alles met de vergunning te krijgen. Maar de man die daar alles weet, dat is de vastzitter van de wedstrijdcommissie van hier ter Henne, Bouke Intema. We hebben dan tot kwartier van 4 kunnen wij nog een startruit krijgen. Dat is uiterlijk. Want er is om het 6 uur wedstrijdwetter. Wij willen krek voor 6 finishen, maar kwartier voor 6, 20 voor 6, tot 10 voor 6. In die regio willen we proberen te finishen. En er moet zelfs minimaal een uur zield worden. Dus dan moet je kwartier 4 wel de laatste. Dan moeten we er echt uitwezen. Maar dat gaan we zeker redden. Nou, we hebben een heel soort wienhonden al rond de dagen. Joert liep het volle beter. Wat voor baan lees je hem erin? Dat weten we net 100% zeker. Omdat de richting van de wien is een beetje onzeker. Zit er nog in de zuidwesthoeken, dan willen we proberen op een delbaan erin te krijgen. Maar gaat het terug het westen heen en wordt er echt het noordwestelijk, dan zit het dwars op een geul, dwars op uw baan. En dan zal het waarschijnlijk een zandloper worden. En die op een delbaan, dat is de gate, hè? Ja, de gate. Dat is de voorkeur, maar dan wordt het wat kwad en te breed. En dan heeft het publiek er ook minder van. Dus ik denk dat dat zal wel eens een songles worden kunnen. En de finish wil je hem voor het publiek deel lezen? Dat willen we proberen, maar daarin zit het tijdspad weer een beetje van hoe redden we het met tijdspad. Heb ik ongejoend in de routebespreking dat we daar soms misschien een keuze maken moeten om toch binnen tussen 11 en 6 uur de finish te kennen. Het is een soort afhankelijk van de situatie, dus het is een soort schakeling. Dus creatief wijze op een baan, dus dat redden we wel.
Maar dat, is wel, dat jouwt wel even wat extra spanning, of net? Ja, nou goed, en nou dan de moeilijke wedstrijd in Grauw en dan heel twee wedstrijden net. Ja, dan binnen spanning. De verwachtingen ik wat hoger natuurlijk op het moment. Maar ik denk dat we dat redden machinaal. Dat zei Bouke Intema, de wedstrijdleider hier dus bij Ter Henne. Maar intussen is de baan bekend. En spietig genoeg is het toch een songles worden. Ja, spietig genoeg. Ik denk dat het de reden weet ik net, hek net jet. Maar ja, volgens mij prachtige ruimte en Vliegen hier heeft het bewezen dat een gatebaan leukere wedstrijd oplevert. Voor zowel zieler als publiek. Dus dat is een beetje teleurgesteld. Oh, ik vind het wel jammer, ja. En als ze daar een goede reden voor hebben, natuurlijk, ja, dat zijn we krijg ik in elkaar. Iedereen probeert het beste eruit te halen in elkaar. Maar ja, ik denk als zieler hebben Vliegen je zien hoe mooi dat wezen kan om wat meer in die gatebaan te varen. Lees toch even uit, waarom is dat zo mooi? Ja, Waarom is dat mooier? je hebt volle meer de tactische keuzes. Hè. Door even uitlezen in de gatebaan, heeft onderin een gate, maar je kiezen van de poort welke als neemst. Je krijgt een verspreiding in het veld, kerst aanvallen, kerst lastiger verdedigen. En met een zandloper, ja, je vaart achter elkaar aan om hetzelfde. Het is een carousel. Tuurlijk, en je hebt in het cruise, de zandloper zit wat verder uit elkaar. Dus je hebt echt een verderwinsrak met tactisch gate, zit daar net in. En dan heb je een cruiserak, alleen je komt wel machinaal om die hier naar beneden te tonen. En dan is een cruiserak wordt al wat versimpeld, zeg maar. Goed, het wordt net zeggen dat het net spectaculair wordt kan. Alleen maar dat oren heb je meer mogelijkheden en keuzes als zielers zijn. En hier het wel kind, want ja, er wordt echt naar de Wien. Hè. De Wien komt uit het Noordwesten, is fjouwer, 3 fjouwer, maar uitzitten ze nou dan naar 5. Hier dat wel kind. Ja, wat mij betreft wel. Ja, sure, die jongens trainen heel hier. Hè. Ik bedoel, het is net dat ze net grijpen kennen of dat het gevaarlijk is of wat ik maar. Dat is wel eens vaker die. Zeker, denk ik wel. Als het goed is wel. Ja, maar nee, ja, ik denk wat het kent hier en in deze lengte van de maar of breedte van de maar moet ik zeggen, ja, volgens mij is dat geen probleem geweest. Maar ze zullen er een reden voor hebben. Dat denk ik ook. En daar zullen Griff nog letter wat van jaren. Dan zal Geertje erachter nog achterom sturen. Dan hier op een Snitsemar bij Ter Henne. Nou ja, ik heb die al introduceerd. Er is wedstrijdzieler, er is vooral leefhaver. Maar hij is ook jarenlang bemonniklid geweest. Hij is ook adviseur geweest bij Heerenveen. En net onbelangrijk, daar heeft je wel eens woon. Hier op een Snitsemar bij Ter Henne. Ja, zeker. Wat zei ik vanmorgen, Cindy? Ja, 3 keer woon. Ja, dat is ervaringsdeskundige. Oh, er zijn veel vast meest geweest die vaker wonen, hè? Maar het is wel leuk om over om te denken. Ja, zeker. Ja. Maar vooral even naar die laatste keer. Toen woon je hem hier maar lang waar. Zullen we eerst even naar de oren. Dan kunnen we aan de beeld nog even zien, want dat wie dus vorig hier. Maar, want toen zoest net mooi als adviseur bij Langwaar. Hoe kwam dat te staan? Nee, het was net de bedoeling. Ik wil in het voortraject hopen ik met de persoonlijke baan met Harmen leuk. Maar Harmen Brouwer, de skipper van Langwaar. Excuus. Ja, en Pieter Posma die ging mij. Die is op het laatste moment inschoot. Nou ja, het sneurt de jongens in de tent onder het genot van een klein sapje. Hebben we er even door gaan. Ze wie een bot teleursteld, want ze wie als tredje in de eindige bij Grauw. Ja, die hakte er wel even in. Nou hebben we Sneu en ik gaan een stukje vertrouwen. Zorg even mij, hoe het is wat het was, maar in functie. Maar zo ontstond het. En dat is hetzelfde gevoel waar een beach is wat we krek zijn. Je komt op hier van wetter. En je denkt, eindelijk. En je kan maar even de keuzemaatje weer starten. Waar is de wien, onder op een lijn, boven op een lijn. Wat doen we, wat wonnen, hoe trekken we het schip uit. En dan, ja, uiteindelijk die hele wedstrijd en de lading er ik wel omheen. En die Sneurs net zo succesvol. Ja, dat wie echt prachtig. En wederom een gatebaan. Dus tactisch op het laatste moment, in de laatste gate. Met Lemmer en Jenne Wout op in Holle. Toen kon het wel een gatebaan, hier op een Snitsemar. Ja. Punt. Ja, toen kon het wel. En daarom denk ik, daar zit mijn gedachten dan ik. Ik denk dat wie geweldig voor het publiek en de reacties die je daar letter op krijgt. Tactisch steekspel in wedstrijd, schitterend. Ja, dat ging goed. Ik was wat. Ja. Mag ik nog even over die ontlading? Want ja, het ging dus net goed, maar Langwaar. En dan ga je als eerste over de streek heen. Die ontlading, vertel daar eens wat over. Wat gaat er dan? Ja, dat is een sportvraag, hè? Wat gaat er dan door die hinnen? Nou ja, dat is wel, moet je voorstellen. Ik zit daar net in de aardering, net in het team. En je bent daar net bij. En je komt er op Veen of Jennewoud redelijk koud in. Maar je merkt wel, dat groeit geen bij die wedstrijd. Groeit er.
gaat mooi, hè? We lezen er mooi bij. Het begint weer wat te borrelen. Nou ja, dan is de Brouwers beide hele stabiele, rustige jongens. Dat weten we al een keer. Dus daar die moet je af en toe even... Amper emotie. Ja, heel koeltjes. Heel koeltjes. Dus daar heb ik helemaal geen werk van. Maar dat is gewoon heel leuk. En dan heb je wat meer, net echt in functie, maar je bent meer even... de boel even wat in de gaten houden, hier en daar misschien wat zissen. Maar die rol moet ik net de grut maken voor. Maar uiteindelijk kom je dan op een eindstreep met je trein verder weer aan. En dan hebben we dan één keer wijkijten links van het veld. En dat bleek de goede boei te wezen. Wisten we, dachten we, maar goed zissen. En dan kom je uiteindelijk van trein naar één. Ja, dat is prachtig. Ja, dat is echt heel mooi. Ja. Prachtig verhaal. We hebben trouwens het 7 minuten scoort hebben we al jet. Nou, het is iets te lang. Ja, iets te lang. Oké. Nee, je houdt helemaal niks. Maar omdat het zo'n mooi verhaal is, hebben we nou echt de beelden erbij. De oerwinning dus. De eerste oerwinning van Langwaard. Verliezen hier de eerste van de fjouwer van Harmen Brouwer. Even genieten. De grote vraag is van Cels, wat is de goede slag op de Snitse Mar? Mast bakboord uit of mast stuurboord uit? We sjoggen verschillende koersen dagelijks naar de stad. Maar wie krijgt fjouwer op het iepe wetter? Onder in de gate worden er weer verschillende keuzes maken. De slag naar de Vagul liek het dan de meest gunstige te wezen, want die kaart docht vertuten bij Albert Visser van de Lemmer. Hij pakt hier de koppositie van Jeroen Pietersma van Drachten en dan zal die kant wel een lietsbietje gunstiger wezen. Dan gaan we naar de finish, want de vlaggen gaat omheeg. De scootjes moeten alle jaar nog 1 keer door de gate en dan met een klapje naar de finishline. En dan wordt het spectaculair, want links in beeld is het de Lemmer. Die gaat rechtsom. Daaronder sjoggen we Langwaard en dat gaat linksom. En dat is de slag die het heel tijd wat gunstiger lieken. Maar hoe komt het dan uit op de finish? De verrassing is compleet, want het wordt een fantastische overwinning voor de debutanskipper. Het is Harmen Brouwer die het voor het eerst in zijn historie wint hier bij Langwaard. Hij wordt eerste voor het scootje van de Lemmer en voor Gerhard Pietersma maar Jenne Woord. Ja, dat wie de oerwinning van Verliezen hier. Hier dus op ditzelfde wetter op een Snitsemar van Langwaard. Ja, nog even en dan gaan we weer los. En dan wil ik, ja, je weet het, Tom Dumoulin die voorspelde, die hier de goede versissing bij Mathieu van der Poel op het WK. En die is voorlopig, dat is natuurlijk een topanalist nou, onaantastbaar. Maar nou ben ik heel benieuwd naar die voorspelling. Ja, ik denk dat Mathieu het net wint. Denk ik. Dan stoppen we daar nou. Ja, en dan, ik hoop, geen voorkeur, maar naar Sneur hoop ik op een succes voor Heerenveen. Dat zou ik prachtig vinden. Ja. Punt. Ja, dat hoop ik echt. Nee, dat snap ik, want daar is natuurlijk een goede boon bij Heerenveen en die man al hier. Maar Juster en Roelof Bouwmeester, dat is onze co-commentator Joet, die het hege verwachtings van Jenne Woord. Ja, Roelof had er ook wat doel door. Dus ik ken het wel. Nee, maar dat is leuk. En het is nieuwsgierig hoe die weer. Ik de eerste keer hier op een wedstrijd Sneur natuurlijk prachtige dijhand. Maar wat we Sneur en ik zijn elke dag weer na je dij. Dus die met wederom scherp erop. En dan, waar weet. Het skip doet het volgens mij best. Dus dat... nieuwsgierig. Ja. Heel nieuwsgierig. Nou, Doos zei snel van Heerenveen. Ik denk, ik zet me hier op het YouTube grauw. Net dat het Ian wat interesseert, maar dat zei ze gewoon. En Roelof dus Jenne Woord. En dat is dan ook de gelegenheid voor u om oer te gaan naar de commentatoren. Een heel soort willen bij het wedstrijdverslag van Ilke Dijkstra en Roelof Bouwmeester. Bij de eerste echte wedstrijd, nee de tweede echte wedstrijd van de SKS 2023. Een soort, langer dan een oor. Laten we daar vanuit gaan. Een soort willen erbij. Ja, welkom. Ik van onze kant. Naast mij, je dat al, Roelof Bouwmeester. Nou ja, hij is zelf wel helemaal flauw voor altijd de broer van. Dus dan maakt je maar een zoekplaatje van waar de broer van is. Maar welkom hier op een Snitse Mar. De wedstrijd organiseert toch de commissie Heerenveen. Die had natuurlijk net zo'n krom wetter om hun plak heen. En daarom organiseren ze het al jarenlang in Geerwerking hier mooi erheen. En toevallig ik mijn wenplak, dus voor mij een thuiswedstrijd. En we zullen daar hier al voor de start. We hebben Sjoen baan A. Dat is het Zonglaas. En we zullen even 4 minuten schat hebben. Meester terug in praten, Roelof, maar laten we eens even over de start hebben. Hoe moet zich daar rijden? Wat komt er bij Sjen? Wat? Nou, vertel eens. Ja, dankjewel. Ik vind het superleuk om je weer te wezen. Ik mocht je vorig hier zitten en wat ik krijg wel bij de eerste echte wedstrijd op Grutwetter. Helemaal leuk om er weer bij te wezen.
En eigenlijk hebben we het, daar weer het 4 minuten schot. Die pakken we ook even mooi. Dus hoe 4 minuten dan beginnen we weer. En eigenlijk hebben we het sneuwen op Grauw ik al jongen. Het belang van de start, dat kunnen we net vaak genoeg benadrukken. Als er een scootje goed van een lijn is, mooi vrije wien. Zijn eigen keuzes mooitje kennen. Die is elke keer als eerste bij de volgende vlaag. Dat is zo sterk bij Siel. En bij scootjes Siel misschien nog wel meer dan bij de Lietse boordjes, soms als bij de Snitswieken hier. Want die scootjes gaan net zo makkelijk voor stag. Dus als je dan een keer in een vuile wien lezen en je mag voortklappen, dat kost voort zoveel meters. En laten we nou eens beginnen. 4 minuten, Scott begint haast. Wat voor positie, waar moest wezen? Waar moest dan een Sjen? Wat ben je... Ja, waar was de Sjen? Ja, het begint met een simpele ding. En het klinkt simpel, maar vergeet het net. Er is een hoop hectiek. Ze moeten het hebben. Klinkt simpel, weet ik. Maar de mat in aan boord wezen, die zei hoe 4 minuten beginnen we. En dat hoor ik bij. En ik vertel die dat het nog 4 minuten is, nog 3 minuten, nog 2 minuten. Niet van de meesten, maar bovenop de tiert zitten. Het tweede wat ze doen gaan, is dat er een kant van de startlijn gunstig is. Dus we zien het startskip onderin beeld. En we zien een tonne, de pin-endkant, de linkerkant van de lijn bovenin beeld. Is een beetje moeilijk te zien. Een heel iets boordje daar, dan luidt een heel iets tonsje bij. Hè? Een boordje, een tonsje ervoor. Dus dat is de linkerkant van de startlijn. En ook kan het zo wezen, in principe probeert de commissie de startlijnen rechts in de wien in te lezen. Maar de wien die draait altijd wel een beetje. Soms gaat die krijgt wat meer naar links, soms krijgt wat meer naar rechts. Nou, we hebben het al in het waberjocht. De wien die wil een beetje naar rechts draaien. Dus de skippers gaan zien uit een van de twee kanten wat gunstiger luidt, wat dichter naar de wien luidt. Want dan wordt de afstand van de start naar de bobbetonnen wordt gewoon kwarter. En kwart afstand ben je sneller. Dus dat is het tweede waar we naar juggen. Dus dan hebben we de tiert en dan weten we wat de gunstige kant van de startlijn is. En dan het derde wat we doen moeten, is waar moeten we eigenlijk naartoe. Dus we juggen wel uit de eerste tonnen, wel uit de bobbetonnen. Hoe komen we daar zo snel mogelijk? En dat is natuurlijk het hele spultje Siel. Want dan moet je zien hoe vaak draait de wien, waar zit de meeste wien, waar rennen de vlagen. Wat is voor mij de kwartste route van hier, van de startlijnen, naar daar, naar de bobbetonnen. En als die hele puzzel luist, dan denk je als je hem oplost hast, maar dan komt er nog een vierde puntje bij. Dat ben trek je oorenscootjes. En dan moeten we dus ik nog bepalen van, oh, wacht even, als ik nou naar de linkerkant van de baan ga, kom ik dan wel weer om of ga ik les van die trek je oorenscootjes. Nou, en die vraag, dat hele vraagstuk, die hele puzzel, die moet oplossen worden in deze 4 minuten. En daar komt een keuze uit en dan moet het ik nog goed uitvoerd worden. En is het dan alleen nog de adviseur of waar bepaalt in feite wat het plan is? Ja, ik denk dat dat per scootje verschilt, maar een heel mooi voorbeeld. Wij zitten hier op een mar, wij lezen mooi het skip van Omroep Friesland bij de Bopperste Tonnen. En het skip naast ons is het volskip van Grauw. En ik zit hier al 3 of 4 uur op de mar en ik ga een beetje om me heen zitten te zien. En ik ga de adviseur van Grauw, die zeker oorloeren, misschien wel langer, alleen maar steen zoen en zien. Zien naar het wetter, zien naar de Bopperste Tonnen, zien naar de vlaggen op de kant, naar de boordjes. Dus je krijgt een beetje gevoel voor wat er gebeurt. En dan wordt er even nog lang met de skipper. Dan wordt er nog eens een gesprekje gevoerd. En langzaam maar zeker vormt dat tot een plan van oké, dit gaan we doen. We starten bij de boppenkant. Ik neem maar wat. We willen richting het publiek. We denken de rechterkant is goed, daar willen we naartoe. En als dat plan duidelijk is, ja, dan weet je waar je wezen moet. Dus ik denk dat dat een gearwerking is tussen skipper en adviseur. En misschien bij de start ik nog wel in je voorop. Dus zie ik bij die scootjes vaak een man voorop zitten die de afstand tot de lijn houdt. Ja, die is in de targering van de start natuurlijk echt super belangrijk. Want je wil absoluut net te betierd beginnen. Nee, en we zullen er al op aankomen. Ik had 4 minuten Scott, heb ik net mooi gekregen. Daar hast hem. Hartstikke mooi shirt. Daarvoor best je ik natuurlijk, om mijn fouten te corrigeren. Maar hartstikke mooi. We zitten er nog op een 4 minuten voor de start. Nee, het is verkeerd op de stopwatch. Dus ik ga stoppers indrukt. Het is nog, we zitten in de laatste minuut. Dus we hebben 4 minuten gewoon. Ja, nee, helemaal. Ik ga hem altijd te horen. Dus, nou, we gaan naar de startlijn. We zitten we zitten binnen een minuut. Ja, dus wat we zeggen is dat er weinig skippen binnen die voorkeur hebben voor de onderkant van de lijnen. De meesten die lezen hier bij het skip en niet midden van de lijn. En we zeggen echt, en dit doet u een beetje denken aan de wedstrijd op Grauw, dat de skip midden lang waar, loopt alweer heel dicht in de lijn hoor. Ja. Die moet zijn kop wel een beetje vol zitten, anders dan hebben we weer een individuele terugroep. Of misschien zelfs wel erger. Maar hij kan het vallen, want onder hem zit Grauw. En die zien we even net. Bob hem zit zijn broer, een Veen, ziet ze. Ja, ik kan hoe lang hast nog? Ja, ik kan nog een goede 10 seconden op de teller. Ze beginnen al te varen. Ik denk dat Langwaar al door de lijnen heen is. En die 2 scootjes eronder. Grauw en... Ik verzees een hele valse start. Het liep het erop. Ja. Het liep het erop.
Ja, daar is het schot. En nou wacht je even. Oh, maar er ben een heel soort al over de lijn heen. Ja, en 12 schoten. En dat betekent een algehele valse start. Dus ik kan mijn timer even op nij zetten. Je weer opnieuw beginnen, dat is net oors. Nou, steeds nou eens even. Want ja, we sure het een valse start. Maar ik bedoel, kerst er nog wat aan dwaal? Kerst er alleen nog voortkomen? Of... Doosje is het natuurlijk nooit. Dus is het altijd door hartstikke wedstrijd zielt. Ja. In een lezerik, toch? Ja, absoluut. Maar ja, door bist en adviseur en tijdwaarnemer. Door moest alles in je dienst doen. Nou, dat is het moeilijke van het liedjeboordje zien. Daar maak je inderdaad al die rollen alleen van. Daarom voel ik er zo over van ja, het klinkt een beetje simpel de tiert. Maar dat gaat nog wel eens mis, want je maakt al die dingen van. In dit geval, wat opvalt, is dat een groot gedeelte van het veld is gewoon te betierd bij de lijnen. Dus we hadden die denkbeeldige startlijnen tussen dat tontje wat we krijgen omschreugen en het startschip. Die lijnen die schuiven natuurlijk net op het wetter, dus die is denkbeeldig. Dus je moet inschatten waar die startlijnen rint. En de truc is om daar op volle snelheid doorheen te gaan. Dus wat je net wil, is heel dicht in die lijnen aanlezen en dan in één keer van stilstand op gang komen matten, want dan ga je veel te langzaam. Dus wat die skippers inschatten matten is hoe lang duurt het voor mij om op volle snelheid te komen. En op dat moment moet ze op de lijn wezen. En wat we in deze start krijgen zeggen, is dat een te grote groep van die scootjes gewoon vierste betiert op die lijnen is. Dan geen ruimte meer had om even aan te springen, om even op gang te komen. Dat wil het willen, want ze willen gewoon die wedstrijd goed starten. Ja, en dan beginnen ze het betiert. En wat je dan heel vaak zeg, is dat je skip een oren mooi neemt. Dus, dan luidt eentje luidt heeg. Dan denk je van, je zoon zei ze, liet die maar gaan, want hij mag toch waarom. Maar dan begint het een beetje te kriebelen en dan denk je van ja, ik weet net precies waar die line is. Ik mag misschien ik me mooi. Ja, voordat het is weer, je hebt het twee door de line, de treden en ja, dan is het een club en dan wordt het een algemene valse start. Ja, ik voel het wel mooi ik te jaren, want er zit een tactiek in. Van Janne Wout, die zei van ik hier op Grauw, twee hele goede starts. Nou, die laatste, die hebben we zien, die weer goed. Maar bij die eerste zeiden we die ene week wat minder. En dan leiden we er wat onder. En ik denk, ik begin met te loeven. Ik weet dat we dan maar te betierd binnen. Maar dan ben we in elk geval machinaal te betierd. Dus hij maakt in gebruik van zijn minderpositie om iedereen over de lijn te drukken. Ja, en dat kan in mijn beleving, omdat de mensen te betierd hebben. Dus ze lezen daar. En er is niet één oording wat we daarbij vertellen moeten. Hij had ik het recht om dat te doen. En dan komen we gaan net altijd theoretisch maatje, maar dan komen we even bij de regels van het Sion. En een van de regels van het Sion is regel 11 is dat volgens mij, dat is Loefwijk voor Lei hier dat. En dat betekent dat het scootje wat het dichtst bij de wien is, moet vrijblijven van een oorscootje. Dus je kan daadwerkelijk oploefd worden. En dat is hartstikke mooi. Die orenboten moet vrijblijven. En die kan maar één kant op vrijblijven, die moet opsturen. En dan moet sturen zichzelf over de lijn heen. En had hij inderdaad de algemene valse start veroorzaakt. Ja, nou, dat is dus voor debutanten een hele clevere oplossing, steeds maar. Een hele toeke set. Het is een duidelijk teken dat hij het oerzicht had en dat hij weet wat er om hem heen gebeurt. Dus dat wie een van de redenen en een van die liedse signalen waarvan ik dacht, ik dwaar Janne Wout te zezen als die-oerwinnaar voor Joert. Nou, jij ik al in de wandelgang, daar stond er juist van maken hier is dat hij voor het kampioen wordt. Dat maak ik nog zien, want dat valt natuurlijk net mooi. Hè? Want ze zeggen wel eens kampioen wil je net op de beste wedstrijden, maar kampioen wil je op de slechtste wedstrijden. Dat is een mooie uitspraak, ja, maar lees dat even uit. Het klinkt een beetje strijdig, maar het gaat om een constantheid. We gaan al wedstrijden, nou, dit hier dan hopelijk zien. En de slechtste telt net mooi. Maar het is natuurlijk net zo dat als je nog een keer winnen, en we hadden vorig jaar bij Langwaars, jongen, die had 4 wedstrijden gewonnen. Maar die wonnen net het kampioenschap, omdat ze 2 of 3 slechte uitschieters zien. Dus als je je uitschieters wat beperken kunnen, en je kan zorgen dat je net een keer nog de finish maar krijgt 6e, ja. Of van een zonde plakje nog krijgt een 4e plakje, maatje. Ja, die puntjes die tellen volle meer dan het verschil tussen 2 en 1. Ja, we hadden dat ik als jongen als dat net mooi rekkers dat Heerenveen tweede waar, maar minder punten dan Grauw. Als die uitschieters er net bijrekkers. Dus dus inderdaad een gelijkmatige racezielen. En nou ja, en waar de poel best in is natuurlijk het Grauwste scootje. De stabiele factor. Ien op Grauw. Roene Sneun. De nou net versield. Je weet het al hier. De nummer 2. Wie dus de debutant Janne Wout. Sieberen van de Wisga.
En daar is het 4 minuten schot en de Japanner. Ja, het is een vlagen uit de volksmond, want hij heet natuurlijk net Japanner uit een noemer. Het is de I-vlag is het. De I-vlag. Nou, les uit. Ja, wat deze vlag betekent is dat je, als je in de laatste minuut voor de start, dus alleen nog in de laatste minuut voor de start, als je dan oer de line binnen, dan moet je aan de boetekant waarom. Dus normaal is het zo, als je oer de line binnen, dan kun je nog een dipstart, zoals dat dan in de volksmond heet. Dan let je even onder die denkbeeldige lijnsakje. Dan zak je even achter die lijn en dan meet er wel alleen nog op het moment van start. Als het tiert op 0 staat, is er dan hier doorheen of net. En nu is het zo, als er in de laatste minuut, als er doorheen geweest bent, en we zeggen dat, dan mag boeten om. En boeten om, dat betekent of aan de rechterkant om het startskip heen, of aan de linkerkant om de pin in heen, mag boeten om waarom. Dus de straf voor een individuele valse start, die wordt nog weer wat grutter. Ja. En het doel is natuurlijk dat ze daarmee de skippers vertellen van nou, doe voorzichtig, want als je betierd bent, dan gaat het die kostje. Precies. Dus willen ze wat aanremmen. Want ja, wij zitten natuurlijk, de vergunning is op. Oh joh, 106 uren. En ze willen natuurlijk een uren zielen. En ja, dit gaat al je van die zieltijd aan. Dit gaat van de zieltijd aan, ja. Ja, en ik wil ook nog wel even op waarom komen op die opmerking van Craig. Want zoals ja, een scootje wat er onbekend staat, dat ze stabiel ben is grauw. Ik denk een oorscootje wat er onbekend staat en wat we vorig jaar zien is lemmer. En ik denk dat het net toevallig is, ik 2 skippers binnen die alle mooi skof mooi doen. En dat is waarom dat ik toch even rondkomen op dat verhaal van Jenne Woord. Het is net zo makkelijk om als jonge skipper samen kampioen te worden. En dan komt er toch in het ziel die ervaring bij Sjen. Heel vaak zeggen mensen van ja, hoe kan ervaring nou belangrijk zijn bij Sjen? Maar het helpt toch zo'n weken heen of toch 2 weken heen dat je situaties krijgt even wat vaker mooi maken. Er komt straks een moment voor die jonge skippers dat ze denken, oh verrek, dit komt mij even, wat moet ik nou? En dat je dat dan een keer jaren zien of misschien wel 2 keer of 3 keer mooi maken, dan helpt dat toch krek in je beslissingen. En ik denk dat dat een van de redenen is waarom dat die oudere skippers, of de skippers die al wat langer mooi doen, toch wat constanter binnen. Die hele die grote fouten eruit. Die weet wat ze doen moeten en die weet wanneer ze even de voet van gas ouhelen moeten. Ja. Want ja, de best eerst begint onbevangen en dan haast een paar goede plakken en in één keer stier het samen heen. En dan komt toch automatisch de druk erop. Hè. Dat gebeurt al in die weken zelfs. Want eerst best lekker gewoon, hey jongens, een winning en zo moet het ik wel zeggen. Ja. Maar ja, dan komt toch die gedachte, soert kennen. Ja. En dan sloept het erin. En dan sloept er een foutje in en dan wil ze het duur betellen. Ja. Ondertussen hebben we nog een goede 2 minuten te gaan. Ja. We zeggen nou wel dat die scootjes al iets verder van de lijn oud binnen. Hoop ik dat ze daar lezen blijven. Vooral om de reden wat ik krek zei. Je wil gewoon die afstand tot de lijn houden om snelheid mooi te kennen. Nou, het waar hebben we het ook al aan. Maar het is redelijk constant. Hè? Een 3-4. Ja. Prachtig zielwaar. Mooi zielwaar. En ik denk dat we er straks, wat we in Kronengong binnen, nog wel even wat langer bij stilstaan. Maar de wind is inderdaad wat draait van zuidwest. Toen ik hier vanmorgen kwam, weer echt zuidwest. Echt in de lengte van de maar naar het westen. En nu zelfs nog wat via de naar het noordwesten. Wat er dus inderdaad voor zorgen dat we helaas, ik ben het helemaal met Jens Jens, helaas die zandloper, dat zonglaasje en geen gate. Dat begint nog wel een keer benemen, want ik vermoed dat dat toch wat meer achter corona veroorzaakt dan dat we willen. Maar laten we eerst naar de start, want we hebben inmiddels nog maar iets meer dan een minuut. En we zeggen al dat die scootjes al wel langzaam de lijn benaderen. Jereveen komt alweer wat naar voren, naar het midden. Drachten hier bij het skip. Wat mij betreft is dat de afstand die je had willen. Ja, en wat er nou gebeurt, ik heb 2 toeters, ik denk dat dat een uitstel is. En de reden daarvoor zal wezen dat die wien wat naar rechts draait is. Ik zou haast de opmerking maken, want het leek wel dat alle heeks, dat die hier gigantisch gunstig bij het startskip lag. Ja. Of gaan ze de Japaner eruit hellen? Nee, ik denk dat ze de Japaner eruit hellen. Ja, in een geluidssignaal. Dat is 1 minuut voor de start, dus we gaan gewoon naar terug. Praten, ja, nog een hele minuut. Nee, hast helemaal gelijk. Excuus voor mijn verwarring. Maar dan hast ik gelijk de size van Stinder Heeks op. En dat wie mij ook opvallen. Dus vandaar dat ik heel snel de conclusie dat ze het wel uitstel wijzen. Het liep het alsof ze op bakboord heel heeg oorzielen kennen. En het Jereveen en Grauw daar toch al oer de lijn heen binnen. Helemaal onderin Sjeuwe Ekkerscootje, wat vierste betierd is. Het is nog 10 seconden te gaan. En die matten dus boeten om waarom nou. Ja. Maar daar is het Scots. Tenminste, ja.
En nou ben we benijd. Ik denk dat er een peer te betiet binnen. En de jouwe, die zit er helemaal onderin. En snitsen de hele mannen. Dat de Bob voor de kijkers helemaal boppen. Voor de joggers, maar ik zie ze helemaal bop in beeld. Ja, En en het is weer toch een weer een schot. algemeen, ja. En toch weer een algemene valse start. En ik leeuw het ik wel, want ik had wat moeite om te identificeren. Want dat is de regel. Hè. Als het comité net identificeren kan welke scootjes te betiert binnen. Dan mat ze een algemene terugroep aan. Ja. Als ze 3 of 4 zeggen en we zeggen we weten wie het binnen, dan zeggen ze gewoon dan gingen we de nummers op. Je maar waarom. Ja, je hebt iets wie toen het over toch de meeste wel eens van nou bij 3 of meer dan wordt het afscheppen, maar dat is net het geval. Het is inderdaad als zij Shen kennen waar binnen, dan is het een individuele. Ja. Maar nou is het toezicht kwijt. En dan hebben we een herhelling van Ik denk van Grauw. Ik denk dat dit het moment is dat we de burgemeester bellen matten en dat we eens even naar die vergunningsjam matten. Ja, Want zoals horen, het is zonde, maar dit kost inderdaad al je zuivere sieltier. Nou ben we natuurlijk 5 uur fjouwer. Dus We gaan nog even te keren. keer. Alleen nog, ja, het is spietig dat het van de wedstrijd al gaat. Maar ja, het jet erbij. En Ik ben wel benijd als ze nou op het skip, en dat komt bij het scootjesiel net zo vaak voor. Ik weet eigenlijk niet eens wat die regel besteedt, maar bij het ziel, bij de Lietsenboortjes gebeurt het geregeld. Is dat ze net starten met de Japaner was zo zuidest. Maar dat ze starten met de zwarte vlag. de zwarte vlag, ja. En de zwarte vlag, die betekent eigenlijk hetzelfde als de Japaner. Die zuid, als je in de laatste minuut van de start oer de line bist, dan is net boet nummer om, maar dan was direct disqualificeerd. Dan is het gewoon gebeurd. Ja. En als die vlag erin komt, dan mag ik nog wel zien dat die skippers het doen waarom zat dicht in de lijn op de lijn. En die vlagen kennen ze je net, Rolf. Dat is, het is gewoon, we starten trots dat we beginnen en dat er een goede start is. Maar de zwarte kegel, de zwarte vlagen, die Die kunnen we net bij de, nou dan doe ik bij deze een oproep, want dit is de tweede wedstrijd op regen dat we nou 2 algemene terugroepen hebben. Als we daar volgend jaar wat minder van zien willen, dan denk ik dat we de zwarte vlag introduceren moeten. Ja. Ondanks dat het natuurlijk wel een heftige straf is. Hè? Het is, ja. Dus als de straf in één keer uitdeeld is, dan denk je van, oh, moest dit nou? Want dan kun je als goed in één keer zijn hele wedstrijd in de Ja. Aan de andere kant, we hadden 2 kansen hoorn. Hoeveel kansen moest hebben om gewoon achter die lijn te beginnen? Ja, en God, het is natuurlijk vooral in grote evenementen. Ik maak het ik trok in. Op een gegeven moment de starterij. Dus er komt de Jerik, maar komt ik in krapte met tiet en alles en nog wat. Nou, en wat wij wel mooi maken, en dat, we hadden nou even tijd voor zo'n uitstapje, want de meeste mensen weten dat er is al de broer van. Vroeger weer Marit Bouwmeester, had het inderdaad mijn zusje, maar sinds ben ik de broer van worden. Die zielt in de Olympische laserklasse en dan hebben we wedstrijden met 150 boorden, 120 boordjes. En dan hebben we dus geregeld voor die zwarte vlag, maar ik wil eens een algemene terugroep met die zwarte vlag. En dan is de straf eigenlijk nog erger, want dan zeggen ze van nou, we kunnen net zien wie er al hierdoorheen lezen. Maar die hebben we gewoon, die hebben we gewoon en die hebben we gewoon, hier moet je net meer dan. En misschien winnen er nog 10 meer of nog 20 meer, kunnen we niks aan doen, we gaan hem draaien gewoon, hem gaan eruit. Zo, dat is wel En dan gebeurt het nog wel eens een keer en dan has 12, 3 keer een valse start. En dan staat er gewoon een groot boord achter op het startskip met nummers van mensen die net meer mooi waren. Nou hoeft het net zo vier te gaan bij de SKS wat mij betreft, hè? Maar om even aan te gaan dat het... Ja, op een gegeven moment moet je gewoon de straf wat verhegen om te voorkomen dat je elke keer maar een algemene terugroep had. Ja, en nou zullen we het geweer eromheen. We drukken de stopwatch weer in. En dit zal het 6 minuten schat wezen. En we zullen mooi de beelden van onze droompiloten aan de kant. Schitterende beelden, mooi. Just ik bewolking en de zinnen er toch. Wat voor effect had dat op een wien? Nou, dat is wel een goeie. Want een van de dingen waar Dankjewel. een van die dingen waar ik van morgen koffie naar zit te zien, is wat gebeurt er met die bewolking? Hoe ziet het eruit? Is het helemaal egaal blauw? Is het hele dikke ruimwolk? En we zien hier, het is echt een beetje zo'n Nederlandse simmer. Dus een beetje van die skippenwolkjes, maar net echt dikke buien. Nou, dit betekent eigenlijk 2 dingen. Het begint dikke buien, het zal voorlopig net beginnen te ruimen. Maar wat dit bos uit, en dan vooral die grote blauwe plakken tussendoor. En ondertussen zullen we even het 4 minuten schat mooi pakken. Dat is
Nou, nog 4 minuten. Wat dit wel zegt is, we hebben bewolking en we hebben blauwe plakken. Ik vind het net te theoretisch mensen, maar het vertelt dus dat de plakken binnen waar lucht omheen gaat. Want daarom zijn wolken, dat is niks zoals dan waterdamp. En er zijn plakken waar lucht naar beneden gaat. En dat zijn de blauwe plakken. Dus we kunnen stellen dat de wind op en del gaat. Er is uitwisseling tussen de wind van boven in de luchtlagen en onder in de luchtlagen. En waarom is dat nou zo belangrijk? Het is vaak zo dat bovenin, dus hogerop, steeds maar op 100 meter hoogte, 200 meter hoogte, is de wind vaak oors en vaak wat harder dan op het wateroppervlak. En omdat we dit zeggen, die blauwe plakken bij die bewolking, weten we dat er uitwisseling is, waar ik dus zeg dat er relatief volle vlagen binnen familie. Want er komt even die wind van boven, die krijgt wat meer. En dan gaan wij op het water, zeggen we dat als vlaag. Even zo'n moment van meer wind. En hoe kan je daarop inspelen? Want dat is natuurlijk het belangrijkste. Nou, dat is het belangrijkste. Onder de wolken zelf zie je dat heel moeilijk. Want dat is heel moeilijk te timen. Zo'n wolk is hartstikke groot. Terwijl zo'n mar is eigenlijk maar een iets marken natuurlijk ten opzichte van zo'n grote wolk. Dus daar is net zo heel volle mooi. Wat we wel kennen is op dit shot zien we dat heel mooi. Just die donkere plakken die een beetje zo oer dat water rennen. Die een beetje zo het jochts onder in beeld. Just nou een donker plakje. Dat is zo'n vlaag. Daar zit meer wind. En die just nou een beetje over de hele breedte. Nou, wat just je langzaam wat uitwaaien en dat is waar die skippers nog zeggen. Die zullen ze aankomen en dat zijn de vlagen, de gebieden van meer wind waar ze nou op ziet binnen. En die vlagen die komen ik maar de wind mooi. Dus je probeert in te schatten, ik zie hem nou onder de wal, ik zie hem bij de boppentonnen. Hoe komt hij naar beneden? Waar moet ik nou naartoe om die vlagen op te vangen? Nou, in dit shot is het geweldig. Just ik een beetje de vorm van die vlaag en hoe vaker je dat doet, hoe meer je naar dat water sjuggen, hoe meer je gevoel je er voor krijgt van, deze is de moeite waard, die mag naar taal. Of nee, dit is maar iets, let dit maar gaan. En dit, wat we hier sjuggen, is een uitwerking van die lucht, van die gaten in de lucht, maar die bewolking. En eigenlijk vroor dat pas, als er echt een hele dikke Rijnwolk komen zoeken. Dan wordt het echt oors, die had echt invloed, maar dat is net wat we hier op het menu staan hadden ook. En zit er dan nog een patroon in die, we kennen er nog even door, een patroon in die vlagen, kan je daar nog rekening mee houden? De krimpende wind, ruimende wind, een rommende wind, dan draait hij maar de klok mooi. Ja. En krimpen, dan gaat hij chin de wiezer van de klok in. Ja, daar zit een patroon in. Daar zit heel vaak een patroon in, maar het moeilijke van de Snitse mar is dat patroon wordt behoorlijk verstoord. Want die wind die wij weer sjuggen op het water, die komt net de hele tijd door het water. Die komt van Snits, van het dorp. En wat luidt erachter? Stad, hè? Oh ja, dat komt vorig jaar in Lemmer kon ik al mis, daar mooi, hè? Sorry, Snits, de stad, en daarachter het Bolzert, ik de stad. Maar die wind die reizen dan heel eind, al die luchtdeeltjes, die komen oer zo'n stad, later oer een oordwarpke. Ja. Wat lijkt daar Skinnergoutum, dat moet ik omheen. Dus die wordt verstoord. En die verstoring, die merken we ook. Dus ja, daar zit een ritme in. Maar ik is de klokken net op gelijk zetten. Dus je probeert je er wel een beetje gevoel voor te krijgen. Als we dit op het Isomar gaan doen, dus stel we zijn nu op Starem en we gaan leger wel op Starem, dan kun je haast de klok erop gelijk zetten. Dan is er elke 3 minuten, 3 hele minuut komt er een windshift. Die gaat ik wat rustiger. Maar hier is het al wat plotselinger. Het is sabot verstoord, het komt boom. Daarachter zijn been, boom op het water. Dus er zit een ritme in, maar het is wel heel moeilijk te voorspellen. Ondertussen zitten we oorlog minuut voor de tweede start. En we zijn benijd. Ja, we hebben 2 wedstrijden gehad. Of hij is nog maar 1, maar al zo start ze. Dus het lijkt wel een oefenwedstrijd op starten. En wacht je even het schot hoor. Op de toeter wordt het. Ja. Nou, dus wat we nou zeggen is bijvoorbeeld een skip als Jenne Woord lijkt eigenlijk alweer heel dicht in de linie hoor. En dat kan goed komen, maar ze zijn wel kwetsbaar. Want we zijn krijg het bopperste skip, Loef, dat met vrijblijven van Lei. Als er nou een skip onder hun komt en die begint te loeven, dan kun zij maar 1 kant op. En dat is rug omheen gestuurd en dat is richting de linie. En ze gaan nu nog een meter zien, nog een kwart tot een hele skipslengte tot de linie. Dat is wel wat kwetsbaar. Nu komen ze er maar bij, denk ik, want er kan net een skip heel dichtbij hun komen. Maar dat is wel wat ik bedoel. Hoor een beetje die afstand. Je hoeft maar op 1 moment op die startlinie te wijzen en dat is op 0. Je hebt een heel verschil met de hele Wanne die er onderweg komt. Die maakt natuurlijk wel tot het hele veld heen, maar die komt maar wel maar supergang om. Dus die komt maar gang. Maar die had dan het risico van ben ik wel tiert. Ja. Ja, het lijkt een hele mooie start te hebben. Tenminste, als het aan deze kant van de baan leidt. Want die kan op gong en op een vrije rond te varen kan die accelereren.
En daar is het start. En Ja. dit liekt het er meer op. Dit liekt het er meer op. Ik jerk nog niet. Deze is skin en ik zeg de wien is krek iets verder links dan de vorige start. We zien Snits hier mooi een hele mooie start. We zeggen onderin zeggen we Lemmer aardig snel Trodeline. Maar ik denk dat Snits de grote winnaar is van deze starternota. Wij binnen los op de Snitse maar. 2 keer vals en nou een goede start. Het is hier boppenin. Ja, en dat is Ljouwert, maar Willem Zwaga die gewoon ja, de toon zetten kan. Maar het is ik Snits die ik een aantal graden heger zielt dan de oren. Het is... Oh, sorry. Ja, Sorry dat ik in de reden val. Het is Ljout, het is Snits, het is Jouweren, het is Lemmer, het Jereveen en Langwar helemaal onderin. Dat zijn de scootjes op de eerste lijn. Waarom is dat zo belangrijk? De scootjes in de eerste lijn die hebben vrije wien. Dus die scootjes, dat versis ik nou. Een van die scootjes zal de winnaar wezen. Ik weet net welke, maar deze kind doen wat ze willen. Deze heeft vrije wien. Hij op dit moment geen les van oren. En vaak is het zo uit zo'n start dat de rieken worden rieker. Want de boppersten die gaan eerst de naaie wien. De achtersten, dus als je hier even just de Loordewijkmeter, Jennewoord, Drachten, Woordzijn, al die vuile wien. En dat betelt het steeds meer uit. Dus nu lijkt het nog een iets verschil. Maar Snits had hier een fantastische positie om dit cruisedak op te zetten. En dat ziet er heel mooi uit. Jappie Meter. Ja, ik heb het ik wel eens even nog gehad. Want die had ontnota. Ja, er zit een Iris 4 op het skip. En de resultaten. Ja, die ben nog net zo geweldig als je een huid nou is. Dat ik net natuurlijk in het wat rijden te dwan. Maar die had huid wel bij mij achterop douwen. En ja, die start je geweldig. En die maakt het zien slag ik nog aan. Hoe de bakboordje. We wils, ja, de skippen die smarige wien hier al jaar al trode wiengang ben en hoe stuurboord voort. Ja, en het grote voordeel voor die scootjes die we krijgen opnamen in de eerste lijn. Die hebben een keuze. Die kinderen voor kiezen om terug te varen, hoe bakboord. Maar die kinderen ik voor kiezen om hoe start te gaan, hoe stuurboord. Die kind zelf besluiten. Dus die had de hele wedstrijd in eigen hand. Terwijl alle scootjes die eruit zakken, die voort in de vuile wienlijn, die matten eigenlijk wel voort. Want in de vuile wien ging gewoon te langzaam. En we zien nou inderdaad dat alle scootjes die een wat mindere start hier, hoe stuurboord lezen. Nou, Lemmer hier als scootje, dat zeer aardig uit op het moment van starten. Die binnen een beetje naar achter zakken. En die beginnen op dit moment ik stuurboord achter het Jereveen langs. En dan hebben we inderdaad nog die 4 scootjes die wel een vrije lijn in. Die zelf kiezen kunnen wanneer. Ja, en dan zullen we toch we hebben nog net neemt, maar de grote kans hebben we. Grauw voor het kampioenschap, toch iedereen tipt. Komt er toch heel mooi uit, hè? Die zit Snits deun op een kont. Had vrije wind, ken ik een aantal graden heger, liek het zo. En daar, ja, Langwaar, die zit helemaal wat verder onderin. De Jouwer, die zit wat in de middenmoot. Ja, en Jouwer, nou ja, Jouwer weer een van die skip. Mooi start. Ze lezen inderdaad een beetje in het midden van het veld. Maar vergis dus net, want we zeggen een tonnen in beeld. Maar dat is net de tonnen waar we naar tam hadden. We gaan naar de tonnen met de gele pad, zeg maar zeggen. En die leidt wat via de Jos. En het liekt er zelfs op alsof een aantal van de scootjes die aan de linkerkant, dus op de pin en start binnen. En die we nou rechts in beeld zeggen. Een beetje strijdig, maar we zeggen ze rechts in beeld. Nou het dichtstbij is, die hadden wien hartstikke goed. Ze hartstikke heel goed stuurboord. En die hadden misschien die eerste tonnen wel een beetje oorzield zelfs. En dat is net wat je wilde. Want dan zie je de volle meters. Het is wel het scootje van Snits, wat een goede start, oud won. En nou op een fantastische lijn op die eerste tonnen rent. Ja, en je ziet het al, je ziet het in beeld. Er zijn 3 of 4 scootjes die de bovenste ton een beetje oorzield hebben. En die maken een beetje deljan om naar het te gaan. En hier krijgen we ook een beetje regels te maken. Want dan krijgen we een soort scootjes tegelijk bij die bovenste tonnen. En we krijgen een bakboord-stuurboord situatie. En we krijgen een ruimtesituatie. En even heel kwad, want dit wordt goud. Die Snits is vrij. Snits zal er als eerste omheen gaan kunnen. Misschien dat de Jouwer ertussen draaien kan. Dat is voor mij moeilijk te zien op die schermpje. Ja, de Jouwer gaat als eerste. De Jouwer gaat hier als eerste om de bovenste tonnen heen. Als een duvel zit het door als getocht. Want Snits liek alles in de boesten te hebben. Maar Snits rekt het bedaard helemaal in het. Ja, hij komt er wel omheen. Hij had wel vrij. Maar hij gaat ik 4-4, hè. Maar hij komt het. Ja,
die had extra meters maken. Wie dat nou nodig? Die had wat extra meters maken. Nou ja, hij kan net samen door stag. Uit jouw stag gaan een matje vrijblijven van orenskoetjes. Dus hij kan hem daar net samen door de wing gooien. En dan is het toch correct de jouwer en dat hele clubje mooi wat zie je het, grauw dracht van de lemmer. Wat er toch tussen draait. En het Vingen en Langwaar, Drachten, die zitten er al hierbij. Grauw op de 5e plak. Het is Snits op het 6e plak. Dus ja, dit is... En het gaat al hier mooi. Laten we daar alles en iedereen vrij vinden. Grauwsje daar Langwaar en daar het Boppen het Vingen. Ja. Daar is Ljouwertik. Zuidwesthoek en daar wordt zijn erachter. Ja, en nou zeg ik dit net om mezelf direct een compliment Jan, maar wel om nog even een keer het belang van die start te benadrukken. Want van die scootjes die wij binnen een minuut na de start onweerzen die een vrije lijn hadden, lezen de sois bij de eerste zone. En de enige die wij net namen hadden bij de start, maar die er wel bij luidt, is het scootje van Drachten. Ja. Dus het toont maar weer aan hoe ongelooflijk belangrijk dat die start is. En voor de meesten die dat ik heel nieuwsgierig vinden. Ik bedoel, je kent het, we zitten het team van Steven van der Bles had de track and trace onstaan. Daar kun je na de wedstrijd nog mooi in slow motion en alles eens een keer even nooit van hoe verrint zo'n startprocedure nou. Dat is wel tegen nieuwsgierig. Jenne Waard, die hier stoot tipt, die leidt op op nummer 10. Ja, nou ja, ik spruts hem van de morgen even. Hij zei al de laatste keer dat een naam toen weer dat de dag erop dramatisch. Dus ik hoop net dat ze daarom die is. En dat is absoluut net het geval, want ik gun ze het allerbeste. Maar ik nou de start die gewoon een stuk minder. Dus een van de redenen dat ik ze tipt hier, omdat ik de stabiliteit van de starts en de manier hoe ze dat aanpakten en de manier hoe ze de fabriering of de tarriering van die treien starts in Graudien, dacht ik van als ze dat zat warm blijven, gaan ze een grote kans op goede starts. En dat is deze start net uitkwam. En dan is het gewoon heel moeilijk om daarbij te komen weer. Ja, En dan hebben we Ian nog net neemt. En dat is natuurlijk de Lemmer. Nee, nou de Lemmer zie je het wel bij die scootjes die goed van de lijn ook komen. En die laat je hier op het 12e plak. Achter Rinus de Jong. Natuurlijk al wat Jernschipper. Maar nou net de ervaring die de man hier achter hem had. Hier hebben we Lemmer op het 12e plak. De kampioen, de regerend kampioen. En de gebroeders Pietersma op Drachten erachter. Jeroen natuurlijk skipper. En dit hier Gerard als adviseur op het achterdek. Die weer Arun hier nog skipper op Jenne Waard. Dan is er altijd een spreekwoord van 2 kapiteins op 1 schip. Maar als je goede afspraken hebben, het kennen toch? Als je goede afspraken maakt, dan is het alleen maar een aanwinst, toch? Hoe meer kennis, hoe beter. Mits je inderdaad de hiërarchie en de beslissingen, als je dat duidelijk met elkaar afstemmen, dan komt het helemaal goed. We zien hier wel in dit eerste vaarderwijze rak al het grote nadeel van zo'n songlas. Alle scootjes lezen over bakboord, alle scootjes mat op dezelfde manier die onderste tonnen ronden. Het is net een vaarderwijze rak. Het is net een vaarderwijze rak. En dan zit er weinig in. We zien nog wel eens een scootje wat dan een oorval doet en misschien oer een oren heen gaat. Dat ziet er spectaculair uit, maar ja, dat gebeurt net zo volle. En ik vind dat toch echt wel heel jammer. En het is jammer dat het net kan. Misschien is het wetter te snel. Maar als het een beetje kan, dan is zo'n gate toch wel volle mooier. Hè? Want je denkt van er zit wel een cruiserakje in. En dat is ik zo, want we komen zo in een mooi lang cruiserak. Maar het nadeel is, iedereen begint op bakboord. Dus als je wat forceren willen, dan moet je al 2 keer hoe stag. Want dan mag je al van bakboord naar stuurboord en let er al een keer weer om. Ja, en een hoe stag, wat kost dat? 1,20 meter? Ja, dit is Samar. Dus dan mag je wel heel zeker van die zaak wezen voordat je Samar even wat oorsdwang eerst aan de oren. Dus het is net alleen dat er geen vaarderwijze rak in zit, maar elk cruiserak begint over dezelfde boeg. Ja, daar in het midden schuiven wel een liets loefpartijtje, daar zit het vinger bij. Ja. Daar achterin, daar gaan ze wat uit de lijn waai. Ja, voor de jouwer is dit fantastisch, hè? Want die gaan als eerst om die tonnen, die gaan vrije lijn, alles achter hun vat in de vuile wien. Ja, dit is al een heerlijk gevoel als eerste. Dan had je al een dikke klap uitdeeld. Oh. Ja. En dan wordt er net beld bij iedere tonronding. Maar dat is de Jerringboer van Terhenne. Ja, betekent dat ze hier bij u bij het skip binnen? Dan Ja, nee, ze zitten wat verder voor te rollen. Het is de jouwer. Die gaat als eerst om de onderste tonnen. En die wordt volgetrokken Lemmer.
Daarachter Trachten. Dan zien we daarachter, dat is toch er mooi wel aardig uitkwam, Snits. En Grauw, dat liet zijn gele kopje altijd gaat om de setonnen heen. Al hier vrij. Ja, dus dat is wat gebeurd hè. In dat lange rak, het rommen wie ze rechts zoeken bij een omschreeuwen. Dan komen die scootjes in plaats van naast elkaar, wat we voor de vaak zien, komen ze achter elkaar te lezen. Dat zorgt ervoor dat ze uit het probleem doen, want ze komen inderdaad mooi in voor een keer om die tonnen heen. In plaats van wat we bijvoorbeeld op Grauw zeggen, waar alles tegelijk bij het eiland uitkomt. Maar ja, dat betekent wel automatisch dat er minder kansen zijn om in te halen. Alles leidt op een regen, er zijn geen clubjes, er zijn geen boorden naast elkaar. Het valt al een beetje in de plooi, zat ze bij het wielrennen wel zeggen. Besjur ik dat iedereen leeuwt in deze bakboordslag. Hè? Want om het nou is er geen iemand die het ondoort om alle stuurboord te gaan. Dat is precies wat ik krijg bedoelde. Ze matten wel. Ja. Want ze beginnen al hier in die bakboordslag omdat we om die kant die tonnen ommatten. Maar het wel heel zeker van die zaak wezen. Of niks te verliezen. Of niks te verliezen. Nou, dat is misschien wat langwaardiger denkt. Van, wij zitten zat dicht op het schip voorhuis. Daar hebben we zoveel last van. We draaien. Maar ja, dat draaien dat betekent, ik zet mezelf al vast op min 20 meter. Die mag ergens wel een keer waarom vertingen. En dat kan, begrijp me net verkeerd. Het kan prima zo wezen dat de rechterkant van het cruiser goed is. Maar ja, dan mag het wel zeker van die zaak wezen. Wij nemen ze maar even op, want alle scootjes staan er gewoon in het eerste cruiserrek. Naar de onderste ton. Op kop, nummer 1, de Jouwere. Mooi, ja, ik zie een wendplak hier haast op de achtergroen. De Jouwer. 2, Lemmer, 3, Drachten, 4, Snits, 5, Grauw, 6, Utvingen, 7, Langwaar, 8, Ljouwert, 9, Starem. Op het ziende plak wordt zijn, 11 Jennewoord en dan 12 is Huzem, 13 Akkerum en 14, ja, de debutant, de hele mannen op het laatste plakje ontnood daar. En dan ben je toch wel blij dat we dit soort beelden zien, dat er sealed wordt. Dat de scootjes een beetje op in neer lezen, een beetje scheven en dat er wat winst zit. Dat is dan wel weer een mooi gezicht, ja. Dan vregen we ik even van de morgen aan Willem Zwara van hoe hij nou die dagen terugkomt van net zielen. Ja, vervelst idee. Maar ja, het kon ik echt net, ja. Ik denk misschien de Veenhoop, ja, dat hier misschien nog een beetje kent, maar ja, je bent ik net alleen nog en je bent met vetjes koetsjes er op die droogte. En ja, dat kon echt net. Nee. Sneun hebben we dus wel sealed. Door wie is het heel zenuwachtig hè, van tevoren. Ja, dat denk je er net binnen, maar dan wil je dat toch weer, hè. Ja, dat is prestatiedrang, hè. Dan wil je graag, je wil graag goed doen natuurlijk. En dat is wat je in Grauw lekker mooi door, dat neem je het hele weekend mooi. Dus dat is wel fijn natuurlijk. En als het slecht gaat, ja, dat zit je ook een hele weekend met dat gevoel. Dus ik kan me beter een beetje voor inzetten. En dat zit je. Ja, gelukkig wel, ja. Ja, weer net makkelijk, hè. Dan liet ze starten en moest niet echt, je moest daar al 2 minuten voor de start eigenlijk wel goed zitten. En het ziet me eigenlijk ik net helemaal lekker, maar pak dat letter wel mooi op. Je moet een beetje gelukje hebben hier en daar. Maar hij rent ook wel, dus kon er mooi om heen zielen in de 10. Ja, dan ben je de griebers wel en dan ga je wel fut. Dat zegt dan Grauw en jij wat ik word. Die win. Als het vrij voor is, dan is het zo gauw een fut. En dat winnen wij daarna ik. En hoe is het nou met de spanning dan? Ja, nou is het wel volle minder. Maar dat komt van met jou, hè. Tuurlijk. Ja, je moet elke wedstrijd een beetje spanning hebben, dat is wel goed. Nee, maar ik kan me ook voorstellen, dan heb je de eerste wedstrijd gewoon en dan 2 keer net. Dus dan eigenlijk begint het weer op nij. Ja. Zij is net helemaal. Als je de wal start, dan dat is ik al eerder wel spannend. Wist, dat is, dan kan je moeilijk inschatten, waar gaat iedereen heen. Dus daar zit ik altijd wel wat spanning bij. En meestal als je hier op de hennen binnen, dan ga je wel weer rond en dan kan je lekker vrij zielen. En dan kun je heel anders de wedstrijd in als op dat nauwe wetter. Ja. Wat is de doelstelling voor dit hier? Podium. Ja, als we dat heel kennen, dan ben we tevreden. Ja. Dus we hebben al een keer plakje 4 dat is krek wat te min eigenlijk. Dus we willen eigenlijk wat hoger op, ja, dat is wel de bedoeling. Ambitieus. Ja, maar ja. Als je vetjes kippersvrees zou je dat antwoord aan, denk ik. Nee, de meesten zeggen ze lekker zielen. Ja, nou, lekker zielen doe je maar buiten de wedstrijd om. Knallen en voorin.
Dat waren de ambities van, en binnen ambities, want ze binnen ontzielend, van Willem Zwaga. Ja, ik geloof 2017, 2018 debuteerd als skipper. En toen al gelijk ik een heel mooi hier. Ik al een eerste plak op grauw plakt. De vliegen hier, ja, dat wiert al hier wat minder. Maar hij gaat ervoor. Ik, uit van hem geslacht natuurlijk, de Zwaga's, Hoyt, Ulbe, nou, de Paken, Woerpaken, Ulbe, Zwaga. Hij had echt ambities om op het podium te komen en hij zit er nou ook weer aardig bij. Hij zit op het zandenplakje. En Roelof, we zijn alweer bij de orenboppersteton, want het is een songles. En dan hebben we 2 boppersteton. En we zullen jou er alweer door de wien gaan, hè? Ja, en wat we zijn, de Jouwer die had het minimale aantal oestagen maken. Die zie ik oestagen beneden en nog een keer om de bopperstetonnen. Dus die had... Je hebt zo weinig mogelijk oestagen, dus die meters had hij sowieso besparen. Hetzelfde geldt voor Lemmer. Opvallend, Lemmer zag er sterk uit, rent goed. Maar een scootje wat bijvoorbeeld wat vaker oestaagdom is in dit cruiserak, is het grauwste scootje. En die lijnen bij de onderste tonnen hartstikke mooi bij. Het liep het alsof hij wat probeerde te forceren. En het zou mij net verbazen dat stiekem toch duur betellen werd. En hetzelfde geldt eigenlijk ik voor het scootje van Langwaar. Die zeggen we voort bij de onderste tonnen oestaag gaan. Die matten dan 2 keer vaker door de wien. Kost dus die toch ongeveer inschatten 40 meter. Ja, ik vind dat duur. Ik vind dat risicovol. Dus ik weet nog net hoe dat uitpakt, maar ik vind dat wel risicovol. Maar laten we wel even de aandacht aan het schip dat het verzint. Jouwer tot nota foutloos. En gelijke heb ik te 4 zield, hè? Dat valt me ook op. Ze hoeven hem net aan de boppenkant rond, maar Lemmer die liet het echt te volle meters maken, want die jouwt net zuur wat del. Ja. En de wist is toch een keer door de wienmast, dus als de mast hem beslist net te volle meters mooi. Nee. En daar profiteert de jouwer van. Want die slaat gelijk een gotje mooi. En dat is ik lekker als het voor de wien is, hè? Dat hij er net in je deun achter die zit. En dan moet ik sowieso voort even mezelf corrigeren. Want ik ga je krijgen een heel verhaal over het aantal keer hoe stag gaan. En ik realiseer me ook pas dat we deze tonnen oors omronden dan de bopperste tonnen. En dat het dus helemaal net zo is dat Grauw en Langwaar een extra keer hoe stag gaan moesten. Dus daar zie ik me even niet verzint. Excuus daarvoor. Want het is inderdaad zo dat we deze oors omronden en dan komt het uiteindelijk op hetzelfde deel. Als je de slag waar Grauw in zit, die komt er nou aan. Ja, daar mag je hem wobbezielen kennen. Mag je hem wobbezielen kennen, ja. Maar En ze hebben hem erom en ze hebben je voorrang. Want daar komt snit zo aan. En Grauw die houdt hem al wat heeg. Gewoon om het god zo groot mogelijk te houden. Want theoretisch mag ik snit gewoon trossielen. In principe mag je snit trossielen. Die had dan voorrang. De regel die daarbij heeft is bakbord stuurboord. Zal de meesten bekend wezen. En dan mag Grauw maar zwaar je dat ze vrij blijven. Ja. En de eerste maal heger zielen. Dat uiteindelijk moest. Een beetje remmy. En... die komt, nou ja, iedereen had zijn plakje toch wel een beetje houden, hè? Het is nou misschien dat er een beetje, maar het volgende schip wat er aankomt zal dan Langwaar wezen. Had ik alleen nog Jereveen even mist, of is dat het schip wat door het bakboord aankomt? En dan zien we even zien, ja, hier komt ik. Ja, Romte voor de ton, wegwezen. Dat zien we precies de theorie we zeiden. En dat is Sietse Brouwer die de Zwan dwingt om omheen te gaan. En iemand die ervan profiteert, ja, ik wil het eens even zien, waar zit er onder? Is dat Ljouwert? Nee, de Zuidwesthoek. Auke de Groot, die stoïcijns profiteert van de broederstrijd tussen de brouwers. Die prikte me gewoon terug. En wie de romte mooi wat zijn. Dat konden we net helemaal zien. Fokje ging al wat los, maar dat wie op haren snaren. En als het reglementair wie het een prachtige slag. Hè? Ja, dat weer een hartstikke mooie manoeuvre. Er ontsteert inderdaad een god achter het Jereveen. En daar koer die wat mij betreft hartstikke mooi terug in. En ja, mooie manoeuvre. Nou is wel even de vraag, zit hij daar onderuit? Wint hij er een plakje mooi? Of eindigt hij nou alsnog onder de zuilen van het VN van Langwaar? Want dan verdienen ze er eigenlijk niks mooi. En dan verliezen ze misschien alle treien wel afstand. Want vergeet dat net. Hè? Zo'n gevecht ziet er wel eens mooi uit. En we zien nou bij Jereveen en bij Langwaar. Hartstikke mooi dat gevecht voor vrije wien en voor de binnenkant. Waar de Starem nou weer het voordeel van had. Dat er toch een loefdueltje tussen die twee. Want
hij hier eronder lijn. Maar nou zullen we Harmen en Sietse elkaar oploeven. Nou, wie de loeft oor op. Ik moet even zien waar de binnenste is. Ik denk dat lang waar een loefdueltje omgang. En daar toch ontsteert er toch een gatje voor de Zuidwesthoeken om vrij te zielen. En hier hebben we nou echt een vaderwiensrak. Want we zullen dat de loer erin kennen. Ja, nou dat is dan een mooie bijkomstigheid van zo'n loefdueltje. Dat we dan een mooi vaderwien op de volgende ton ook kennen. Maar het is wel saai, dus er zijn relatief weinig posities verloren. Net zozeer onverwacht. Ik blijf het jammer vinden, maar ik hoop wel. Nou aan, zeker bij het slagje van het publiek naar de pier. Er zitten weer een wereldmeester op de pier te zien. Ja, dat er een beetje duels ontstaan, dat er een beetje gevechten ontstaan. De twee scootjes die er al een mooi eindje uitlezen. Ja, of draaien binnen het ijs. En dat is de Jouwer, Lemmer en Drachten. Die zullen we daar voorop. En je zullen toch ik dat grauw al naast Snitsluit. Ze had geen varang bij de tonnen als ze zou lezen grauw. Maar ja, hier kun je wel van profiteren van de pure snelheid van die skip. Hè? Ja, het moeilijke is wel, want het was zoals bij de tonnen met ze rond die aan onder een skip wat aan de binnenkant loopt. Dus het skip wat het dichtst bij de tonnen is, die had het jocht op romte en die maait samen de ton om. Dus als het hem inhalen was, was het hem helemaal voorbij. Was hem steeds maar in een boetebocht inhalen. En dat valt net mooi. Want dan, hoe lang is een scootje ongeveer? Hoe is dat beter? Nou, ze binnen al je krek geen 20 meter. Nee, dus dan was het al 20 meter er voorbij. En dan eigenlijk nog een beetje verder om er ik nog van langs draaien te kennen. Dus dat is best mooi. Daarmee je al een wienpoest had die een privévlaag, zoals ze dat al zeggen. En een heel soort snelheid extra in het skip. En zakrut ben die verschil nou ik net. Nee, en dat is wel mooi om te zien. Dat hadden we vorig jaar ook al zien natuurlijk. Die scootjes zijn qua snelheid behoorlijk bij elkaar in de buurt. En dat vind ik wel het echt mooie van de ontwikkeling van de laatste jaren. Want als je een goede start hebt, dan doe je gewoon mooi. Als je nou een snel skip hebt, een langzaam skip, maar een slechte start, kom je net meer mooi. Is het toch staren wat er weer wat onderuit zakt. Marine de Jong, 4 op kop, mooi. Het jouwste scootje. Ik al eens een keer kampioen geweest. Hier volgens mij. Dat is al wat lang geleden, 2016 ja? Het is wel een van die scootjes die vaak op de lijstjes zit. Maar die je dan ik weer wat verjitten. Ik zei het hoe jij woord. En voor jou is een beetje hetzelfde. Je gaat ze er vaak bij, je denkt er vaak om, maar in de laatste weken staan ze nooit mooi bovenin. En ik weet net zo goed waar het al nooit. Is er dan te volle foutjes in? Of is het skip toch iets minder goed dan dat we soms denken? Of waar zit dat hem in? Ja, dat is een goede vraag om eens een keer om Rinus te vragen. Of we met die uitsturing hebben. Maar ja, het begint wel steeds meer een team te worden natuurlijk. Mooi Bint Kramer als adviseur. Het is ook een skip. Het is een van de grootste skippen. Het is een van de breedste skippen. Als het een keer voort is en de romte had, dan kan hij zijn snelheid broeken. Hè? Ja. Maar in de Lietse Gotchis, ja, is het hij is minder linig. Maar ja, dit moet in zijn voordeel wezen. Voorop. En ja, Drachten. Ik werd prachtig erbij. Ik een kanshaver voor het kampioenschap. 2 Jelien, het skip helemaal op elkaar hellen. En ja, waarom knikt ze dat niet, maar nog wel de goede lijn aanhouden, de mooie lijn van vroeger. Van Jet iets, mag ik zeggen. Maar dit hier, een nij tuig erop, onpost, het maximale om de formule, de nieuwe formule van 2020. En ja, en zowel zeiden de extra ervaring erbij op het achterdek. En nu schuiven we ze de slag naar de pier. Ja, hier zie je het eerste Lietse Gotje, wat ontstaan is. Door dat loefduel van het Veen en van Langwaar is het uiteindelijk grauw. Je kan het goed zien, wat als vijfde nog krek aansluit bij de kopgroep, om het zo maar even te zeggen. Die 4 die had echt even een Gotje. Want dat loefduel, dat wil ik correct vertellen, dat is mooi. Maar het kost natuurlijk allebei de afstand. Ze hebben allebei de meer afstand outline. Ze zijn allebei wat naar achtergang ten opzichte van de koprenner. Ja, en die meters die maak je maar weer ergens goed maatje. Dus het Veen had zijn 6e plakje verdedigen, mooi succes. Maar wat ten koste van 30 meter. En
Auke de Groot van Starum had er net van profiteren kunnen. Want daarachter achter Sietse Brouw van het Vingers zit Langwaar, Harman Brouwer. En nog weer op hetzelfde plak daarachter de Zuidwesthoek. Ja, en als je weet dat Langwaar als een van de eersten het initiatief neemt, Jere. Dus de koprenners, de eerste 4, die nou, inmiddels gaan ze al jaren staan, maar die had best een skof. Die had de slag echt naar de Pier Tabakken, naar het publiek daar. Schutter, ik wel goed uit. Die had er een mooie hoek, mooi heeg, hoe bakboord. Maar het is Langwaar. Wat zeg maar de handdoek, wat is het juiste spreekwoord? Nou, de onval, hè? Ik zou zeggen, wat gooit hij in de ring? Er gooit iets in de ring, maar geen handdoek. Nou, net een handdoek. Nee, hij stapt in de ring, in de arena van de Snitser Mar. Maar ja, het een goede slag is maar wel wachtje, want we zullen wat leger varen daar dan de rest. En dit is toch prachtig onzield. Dit is weer de bopperste tonnen. Even in het eerste rak als eerste, maar de gele pet er bovenop. Dan hebben we het hele songlas in je keer houden. En daar gaat Rinus de Jong op aan. Ja, en het liep het er inderdaad op dat hij maar in een oestag, dus maar in een slagje de bopperste tonnen oren in de kin. En dan geeft mijn verhaal wel op van ja, als je het aantal keer een oestag en bezuinigd kennen, bespaar je kennen, dan zijn dat mooie meters die een oorspoetje misschien wel een maatje mat. En die zijn net hoeven te doen. En daar zullen we het publiek op de pier zitten die hier prachtig Rinus de Jong vlakbij Delcom shut. Het zit er wel een gatje tussen, want het is daar onjipt ervoor, dus daar kunnen ze net zielen. Harman Brouwer had de slag jeder op bakboord kiezen. Ja, en het is nou wel even interessant om samen nog even een keer een shot van boven te zien. Als die hoek van Langwaar inderdaad nog steeds leger is als die van bijvoorbeeld een scootje als Snits. En dat kunnen we hier hartstikke mooi zien. Dus hier zien we eigenlijk de uitwerking van die vlagen waar we het doorheen hebben. Dat scootjes op verschillende plekken op de mar een orenwien. En dat zorgt er dus ik voor dat ze een orenhoeken zielen kennen. En met een orenhoeken bedoel ik een orenhoek ten opzichte van de wien. Dus het kan samen zo wezen dat jouw onder langs de kant, langs het publiek hartstikke heger in toe bakboord. Terwijl Langwaar aan de andere kant van het maar volle leger zielen maat. Maar goed, terwijl we dat vertellen is het al inderdaad een fantastische klap van Jouwer. Soms zit het gewoon in de simpele dingen. Het is net moeilijk. Gewoon de slagouwmaatje naar de kant. Eén keer terug de wien. Boppers de tonnen ronde. En clear is het. En ook zo het voor de Jouweren helemaal lekker uitkomen natuurlijk. Als Lemmer de tonnen krijgt net oren in. Waar het een beetje op ligt. Die mat even opzitten. Of die gaat maar een opzitter. Die kan maar een opzitter helemaal. Maar dat kost meters, hè? Kost toch weer even wat. Het toont wel aan dat er wel snelheid in de lemmer zit. Want ze zit in de vuile wien. Dit hele cruisak maakt ze in de smarrige wien achter jou aan. En ze blijven er wel bij. En nou zorgen we even, wat is een opzitter? Dan heb je de tonnen net helemaal bezield. Dan mat je nog even op met de massa van het schip, met de gang van het schip, jocht in de wien op. Om die tonnen te hellen. En ja, dan gaat natuurlijk de gong eruit. En je had de kans om hem te betiet inzetten, dan kom je boven op het tonnen te landen. Ja, en dit kind dan mooi scootjes wat makkelijker dan mooi lietsenboordjes, wat ik wend ben. Want er zit ik wel wat gewicht in natuurlijk. Als het één keer op gong is, dan drioot het ik wel even terug. Maar hier ben die skippers zij ervaren in. En toen komt ze net zo vaak dat ze te betiert zo'n opzitter in zitten. Ze vielen wel aan hoeveel gong erin zit. Hoeveel gong dat ze nog bewaren als je met jocht in de wien opzetten. Dus dat vertrouwt de skippers absoluut aan. Ja, dan zorgen we toch dat Grauw komt er heel mooi om. Kan die de tonnen onrennen? Dat liep het er wel op. Oh, de zorgen alleen nog een zeevogel. Daar is Grauw. Die had een hele beste slag. Die had ik in één keer die slag omgemaakt. Dus die hier op het ongeval. En die zit nou gelijk achter drachten. Die had Snits te pakken. Grauw is Snits voorbij. En dan zorgen we toch maar zo min mogelijk keer door de wien. Toch een positiewisseling. Vertuten docht, want Snits had een extra slag maken. En de wien helpt ik wat on, hè? Het wie al een beetje verzuimd dat de wien wat verder naar het noordwesten draait, wat verder naar rechts en wat dan in mijn dat is gebeurd. Ik wie van Montpellier toen weer absoluut minder wien als nou.
Vaak zien we natuurlijk op zo'n simmer dat het in een rin van de dag we wat minder wordt. Misschien dat we daar wel les van hebben dat we nou om 4 uur begonnen binnen. Oors beginnen we midden op de midden en dan is dat zeker net het geval. Nou op 4 uur vinden ze om en bij 6 uur zoer dat kennen. Maar nooit zo vol dat het mooie ziel net meer terug in kennen. Dus het wordt nooit een drillpartij, daar leer ook helemaal niks van. Dus voorlopig hebben we ze absoluut opmaatje voor een mooie wedstrijd. Hier is ik het Ljouwte scootje had een wel krap deadline. Ja. Die had ik weer last. De Zuidwesthoek zit er ik weer achter. En Ljouwert had weer last van Harmen Brouwer. Maar hij zit er nog voor. Hij had nog vrije wien. Maar hoe lang nog? Zuidwesthoek komt daar toch heel nul in de problemen. Die leidt gewoon, die krijgt zo'n smarge wien uit de tuigen van Ljouwert en Langwaard. Die leidt helemaal stil. Die moet op die op gang komen om die tonnen te halen. Ja, het gaat helemaal goed. Ljouwert hard, gong Ljouwert hard, vrije wien. Hij mat erom te krijgen. Oei, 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 oei. Langwaard, die zit hartstikke in zijn tuigen. Hij... Arme Brouwer, juist ook genau rond te... Ja, ze rijdt kon net en dan had de oren gewoon genau rond te krijgen. Maar het weer krap. En we zorgen toch dat de Zuidwesthoek op tijd weer op gang komen is om de tonnen te ronden. Dat gaat keurig. Achter Zuidwesthoek die kan door. Ja, dit had een soort meters kosten voor Langwaard. Dus we zijn het, zijn wij de eerste die ervoor gaan, die door de wien gaan. Die moesten dus inderdaad 2 keer vaker door de wien dan sommige oorderscootjes. Het kost gewoon te volle meters. Soms zit het win en zit het de kracht in de simpele ding. En je mag het dwang kennen, maar de jouweren, lemmer, drachten, ze horen het simpel. Ze varen van boei naar boei. Ze gaan het minimale aantal keren door de wien. Er is niks spectaculairs en dat maakt het zo goed. Dan geven we even de tussenstand op maatje. Want ze binnen haast alle hier om de bopperste tonnen heen. Dus hier nog 2 meters om de bopperste tonnen heen komen. Johannes. En de meter van Akkerum. Ja, Pieter natuurlijk. Ja, dan wordt erachter helemaal. Maar als eerste om de bopperste tonnen wie de Jouwer. Rinders de Jong. Tweede plakje Lemmer. Treien erachter. Grauw in je plakje opschoot, nou op een 4e plak. 5 Snits. 6 Jereveen. Dan is er een Gotsi wat valt en daar komt dan Langwaard. Op de 8e plak Ljouwert. 9 Starum, Zuidwesthoeken. 10 wat zijn. Alve Akkerum. 12, ja dat zit er een beetje bij elkaar om. 12 Alve Akkerum Huzum. En 13 Jennewoord. En 14 de hele mannen. Ja, en dan binnen toch de 2 debutanten. Die zo verschrikkelijk goed zielden op Grauw. Die nou op nummer 13 en 14 lezen. En ja, dat is de nummer lijst en hier nog lijst. Ja, waar we daar conclusies moeten verbinden. Eigenlijk net, hè, dat is wat er betiert. Maar we gaan in ieder geval zien dat ze allebei heel matig van de startlijnen uitkomen. Dan kom je in het, een beetje in het gedrang en in het drokte. En in zijn eerste cruza kom je dan een soort scootjes in. Het zou kennen dat al zwaar gaat voor wat situaties waar ze het zekere voor het onzekere kozen hadden. En dat ze toch hadden van, nou ja, blijf uit het probleem en dat ervoor zwaar dat je wat meer naar achteren ging. We moeten het ze vrije achterhouden, maar duidelijk is wat je kan voorop lezen. Ja, dan wordt je leven een stuk makkelijker. En dat zie je weer. Lemmer en de Jouwer. En nou is het benijd. Want Lemmer liep het heel tijd een beetje dichterbij te komen. En die leidt nou ik wat heger. Die komt beter om de onderste ton uit. Het skipke wol ik wat heger zielen. Hè? Het is elk cruiserakje tot nota straalt het Lemse scootje vol die kracht uit. Het mik krijgt wat heger. Het rent een fractietje harder misschien. Het wordt voor Jouweren heel moeilijk om dit de hele tijd uit te houden. Het zal heel lang goed gaan. Terug de route onder andere. Ik denk dat ze het al volle moeilijker houden hier had Lemmer de optie hier om een gatekeuze te maken. Maar nou in dit shot het Lemse scootje krijgt wat heger. Terwijl ze ongeveer lieke hut gaan. Het is makkelijker om hegen te gaan. Gewoon wat hegen sturen en je gaat heger. Maar dan verlies je een heel soort snelheid. Dus er zit een soort van optimum tussen hoe heeg kan ik de wien insturen voor de kwartste route. En hoe vier moet ik afvallen voor de maximale snelheid. En de skippers proberen de hele tijd de balans te vinden tussen die 2. In dit shot zullen ik wil dat Jouweren misschien ik wil een beetje pech gewoon had. En waarom zeg ik dat? We zeggen dat net alleen het de Lemmer, maar ook het drachtste scootje en ook het grauwste scootje wat heger mikken, een lijn heger lezen eigenlijk dan Jouweren.
Dus wat hier gebeurd is dat Jouweren om de onderste tonnen gong is. Terwijl de wind krek wat verder naar links weer, krek wat verder naar het westen. En daar toch een beetje links de baan uitmikken. En het moment dat de oorlogscoetjes om de tonnen kwamen, is de wind een beetje naar rechts gegaan en die kan daar toch een kwartier afstand zielen. Dus het is net alleen maar het scootje. Jouwer had ik een beetje pech gehad op het moment van de winddraaiing hier. En dan nog, hoeft er niks aan de hand te wezen, want we varen nou gewoon naar de linkerkant van de baan. Als Jouwer straks door de wind gaat, Lemmer gaat door de wind, kan het prima zo wezen dat ze er nog steeds voorlezen. Maar het zijn van die liedse dingetjes dat je zegt van oké, de druk staat erop. Het is nog net binnen voor ze. En dat is maar goed want dan zitten wij hier nog oorloeren te zien naar een wedstrijd die al beslist is. Het bleef een cruisrak en de Jouwer die had wat ik een oortype skip. Hè. Als je wat grutter binnen en wat logger, dan is het kan je iets leger, maar wel hudder. En Lemmer, ja, die had toch in het verliezen altijd bewezen dat het skip verschrikkelijk heeg onder wind varen kon. Halen zwerver jet iets. Ik skipper op het skip. Oh, die koe. Die kneep nog wel eens ten koste van de snelheid. Ja. Maar ja, in bepaalde momenten kon sterk kerst er wel die profijt uithalen natuurlijk. Hè. Ja, kerst er net een hele wedstrijd kniepen. Maar als het skip wel heeg wil, dan binnen het in bepaalde momenten hele gunstige uitgangsposities. Waar het heel erg mooi helpt, is het voorbeeld dat we in dit cruisak zeggen. Dat Lemmer krijgt wat heger kan. Dat zorgt ervoor dat ze vrije wind hebben. Als zij recht achter de Jouwer lezen, dan hebben ze meer last van de wind die uit de zuil van de Jouwer komt, dan dat ze krek wat heger lezen. En doordat ze krek wat heger lezen, hebben ze vrije wind. Daar stiet je een oer. Dat was zo zoals dat Jouweren, doordat ze wat leger gaan en een wat groter skip hebben, wat hudder gaan, die zijn dus sneller bij de volgende windshifting. Dus ik zei kijk, bij die onderste tonnen varen de boten in de wind die een beetje naar rechts draait is. Dus die had de windshift is naar de rechterkant. En dat betekent dat je het eerst op bakboord varen willen. Bakboord is dan de lange slag. Maar we zijn voor de start ongeveer elke 2-3 minuten draait de wind. Dat betekent dat 2 minuten vol gas zielen wordt. Want dan vast je de volgende windshifting aan. En die is dan weer naar de linkerkant. En dat is de plek waar de Jouwer dan als eerste is. Ik maak het een beetje ingewikkeld, maar het komt er eigenlijk op deel. Hoe sneller je bij de volgende vlaag binnen, hoe groter je voordeel wezen kan als leider. En we zien straks zien hoe ze uitkomen bij de bopperste tonnen, want ze hebben al hier de slag oer Stewart inzetten. En daar valt toch wel op dat de Jouwer het veel een beetje loslid, toch zijn eigen koers vaart. En dat wordt toch wel krap om die tonnen te hellen. De grote vraag is op dit moment, kan Jouweren maar één keer door de wind gaan deze tonnen oorrennen. Want als dat zo is, en de Lemmer helpt dat net, dan winnen ze je daadwerkelijk die 2 momenten van Oestag, of van door de wind gaan, wat dan 40 meter betekenen zo. Maar hier zie je het weer, het Lemster scootje meer krekken, iets beetje heger. Die rint ik hutje. Die rint hartstikke goed. Heeg en hut. En dat wil een skipper. En nou krijgt de Jouwer een beetje gunstiger. Hè? Dat is hoe skift die wind daar. Want we krijgen hier nou toch een verstoorde wind. Een beetje hè, bij die ton. Kan hij toch correct uit de oren hoe komen. Omdat hij dichter bij de wal lijkt dan daaronder in het water. En nou ben wij nieuwsgierig. Het lijkt erop dat Rinus de Jong de ton helly kan. In een helly, ja. Maar hoe kan hij zijn zenuwen in bedwang houden? Wat is voor hem ik net heel gewoon om voor iemand te strijden. Het is... Nee, dat is één ding. En het tweede is natuurlijk, dit is eigenlijk de eerste wedstrijd op wat rommerwetter. We zeggen het onder valse start. Er zit wel wat druk in. Er zit wel wat spanning in bij alle skippers. En ja, voorop lezen jou toch een beetje die kriebels. Jou toch een beetje die spanning. Van, hoe komt en daar dit is de ton. Ja, hij had hem goed. Ja. Hij had hem goed. En het zal heel benijd wezen dat Lemmer zal toch een slagmaatje maken. Want anders... Nou, dan had ik haast wel een koers steeds een elektromotor. Ja, nee, dat is duidelijk. De Jouwer liek het de tonnen te bezielen. Want laten we nog maar even een slag om Heerem Helly. Maar die had een gunstige uitgangspositie. Ja, en daar draait Lemmer al. Die moet nog 2 keer door de wind. 2 keer door de wind, ja. En hier een ontzettend gotje. Ja. Dus dit kost het toch. Deze 2 keer door de wind kost het. We houden het maar even op die 40 meter. Ik hoop dat ik daar net al te 4 maar uit de richting zit. Jouwer met een beetje snelheid inleveren, maar een opzetten, maar net te volle. En hier in dit beeld zien we die donkere plak, een krek boven de tonnen. Dat is een extra wind. Dat is die vlaag waar we doorheen. Die is precies op dit moment in de zuil van Jouwer. Dus ze gaan net alleen die door de wind uitsparen. Ze krijgen ik nog eens even een lekker setje van dat vlaagje mooi om weer op gong te komen. En de keuze van Lemmer
denk ik om door de wind te gaan en witten dan nog een slagje te maken. Weer meer om te verdedigen op de hele vloer die al door de wind ging. Grauw zit daaronder een Veen, zit daaronder Drachten ging al door de wind. En de Jouwer liet hem net van de wies brengen, ging net maar die club mooi en gewoon zijn eigen koers. En maak het nou toch echt wel een gatje, mooi de nummer 2. En misschien zien we daar, ik wil het verschil tussen een wedstrijd of een scootje wat met het kampioenschap bezig is en een scootje wat met een daaioefening bezig is. Dat de Jouwer er makkelijker voor kiest op zo'n moment om te zeggen van, hey, ik denk dat dit goed is, ik ga ervoor. No guts, no glory, we gaan voor die daaioefening. En dat de Lemmer denkt van ja, nee, als het hele veld naar Jos gaat, dan gaan we het toch maar even mooi, want we kunnen het dus net permitteren om je 3 scootjes om te krijgen. En hier zeggen we de nummers 3, 4 en 5. Het is Drachten dat van dat ploegje van het peloton aan kop leidt. Prachtig ziel, een hele mooie prestatie. En er op Grauw ik al goed bij. En dan mag ik al even met de Romsje. Toen wint Drachten die weer een... dat is weer op een 8e plakje bij ze daar. Nou ja, nog net in de dubbele cijfers zoals ze dat zeggen. En Snits krijgt hij. Ja, nee, Snits met achter Graudel. Maar zit er nog deun op? Ja, ik denk wel dat we die PQ-zakjes die we nu zien hebben, kunnen we wel concluderen dat de kampioenskandidaten Lemmer en Grauw, dat shirt er wel goed uit. Grauw had natuurlijk dat nije zuil erop, maar met extra kantenmeters. Er is al wat hoe sprutsen, maar ja, die beide scootjes zien er wel weer sterk uit. Ja, dat rint hut. En ze winnen net direct plakjes en het is net zo voor dat je iedereen maar om eren zielen. Maar je ziet gewoon krek wat heger, krek wat sneller, krek iets er dichterbij. En dan zet je zo volle druk op je competitie. Dat ja, dan in de lange termijn betelt dat uit. En je ziet het veel denken, ja, ik krijg toch die 2-3 extra klapjes maatje maken. Dat is zonde. Dat zijn extra meters die de Jouwer net makken had. Hè? Nee, maar het is Veen had hem wel wat loszield van Absoluut. De groep achter hem. En dat jouwt aan dat ik het Veen de gong erin had in het skip. En dat is een van die skippen die we altijd nemen als je zegt van wie kan de kampioen worden. We zijn vorig jaar natuurlijk een grote verhoring onder het skip omgebracht. Dat wie even wennen. Ik dit hier, wat personele verhoringen. Maar ja, ondanks dat ze op Grauw natuurlijk de maximale punten hier. Er is iets als een all-look-wedstrijd. Je mooie slechtste wedstrijd all-look uiteindelijk. Het vind ik hier nooit uitschreeuwen als een van de kampioenskandidaten. Het veld begint nog wel wat uit elkaar te lopen. Dus we hebben in het eerste rondje zeggen dat ze eigenlijk allereerst strak achter elkaar lezen. Er zit bijna hier rond tussen de kop en de kont van de voorganger. Het is juist nou dat er wat gaten ontstaan en dat het steeds moeilijker wordt om in te halen. Want doordat die gaten ontstaan betekent dat eigenlijk dat alle scootjes vrije wien hebben en steeds meer hun eigen keuzes maken kunnen. Dus er zullen steeds meer scootjes voor kiezen om mooi inslag naar de bopperste tonnen te gaan. Ja, dan wordt inhalen steeds moeilijker. Het meest interessante gevecht wordt denk ik nog Kin Jouwer de druk van Lemmer aan. Nou, deze ronde hadden ze woen om maar even in bokstermen te blijven. Dus op punten woen, zullen we maar zeggen. Maar we weten, ja, dat scootje rent hut is, die komen er weer aan in het volgende rondje. En hetzelfde geldt misschien wel voor Drachten en Grauw. Die zitten nog heel dicht op elkaar. En daar had helemaal gelijk in dit shot. Dit vertekent natuurlijk een beetje, maar we zien inderdaad dat het Jereveen Wol de Langwaar en Ljout en Zuidwesthoeken achter hem litten had. En de oorsluiting probeerde te maken met het club Drachten, Grauw en Snits. En dat is dan ik weer een voordeeltje dat er die treien horen elkaar een beetje vast. Hè? En als je dan een gat erachter doeken kerst, dan rest makkelijker bij het groepje in. Ja, maar als je je voorstellen voor de wien, dan, en dit is net helemaal voor de wien, maar op Romme wien die komt van achteren. En eigenlijk, zodra het een beetje naar voren is, komt het voort al in de vuile wien of in de smarige wien van de scooter nasty. Dus het is heel moeilijk om te ontsnappen van zijn groepje. En kist haast voorstellen dat groepje de snelheid had van het langzaamste skip. Want als een skip sneller is, dan scoot hij wat naar voren, maar die scoot dan voor dezelfde van het langzamere en die wil weer een beetje inhellen. Dus zo'n groepje had vaak de snelheid van de langzaamste. En dan had die hekgolf ik nog die elkaar dat rent en dat jou, dus als het dan al linnig is, ja, dan kun je zo'n gotje relatief makkelijk dichtzielen. En dat is wat we nou gebeuren bij het Veen. Die had zich los wurmen kennen ze maar zeggen van Langwaar, van de strijd van het loefduel. Ja, en daar zit nou een dikke 100 meter tussen nog. Ja, dat is een heel groot gat tussen die
De noemen Sais bin los van. Ja, en dat is toch knap, want het vorige rondje zijn we de eerste 4 meer los. Daar zie je een good got tussen, dus ik ben mooi die eens. Het weer bij mij een beetje trohinnen schetten, maar het vinger is wel een scootje om ik even in de gaten te houden de komende rondjes. En dan zorgen we. Wils wij maar praten binnen. Rinus de Jonge, die had de turbo er alweer op. Die zit alweer in het kruisrak. En ja, en werd Hetzelfde Lemmer beeld, een ja. beetje heger met. Is het ik een tonronding? Want dat is Nou, natuurlijk ik een. De helft me de woord niet te moeilijk. Voor het krijg ze, had ik trainer van Jouweren wezen zo. Ik weet niet of ze een verste trainer had of wie dat is. Dan zoek er op zijn minst even naar Sjen en analyseren. Want het kan net zo wezen dat je 3 of 4 keer de wind Sjen had bij zijn onderste tonnen. En dat het scootje wat achter je vaart elke keer zo makkelijk, relatief makkelijk vrije wind hak in. Ja, dan is het niet goed. Je zo'n hast ze, moet je maar een liedje opzetten naar die tonronding. Om alleen maar in de vuile wind te parkeren. Dat je even wat afstand nemen kan. Dat gebeurt net zo vaak. Hè? Maar bij de liedse boordjes just dat wel eens. Dat een boordje dan om die onderste tonnen heen gaat. En dan bewust krijgt wat heen stuurt. Zodat het skip erachter of het boordje erachter voort in de vuile wind leidt. En daar hast dan dat hele stuk last van. Net echt netjes, net echt collegiaal. Maar we zijn op het wedstrijdziel natuurlijk. Je mag net heger dan de wien. Je mag hem net echt in de wien gooien. Hè? Je mag hem wel heel scherp. Nee, maar het is natuurlijk net om de orenboord op te loeven. Maar het is vooral om even jezelf in die hegere line te parkeren. Zodat het skip erachter last had, meer last had van je vuile wien. Want nou had Lemmer gewoon heel tijd vrije wien. Ja. Een vrije lijn, zoals het dan mooi in zieltermen Ja. niet. Ja, en de Lemmer is nog Kreksa scootje, die staat net Jan was. Nee. Als het dan toch voorlast, ja, probeer je altijd in de lijn en voor ze te blijven. Dat ze echt het leven zuur maken. Want ja, jou is een vrijheid en dat skip dat erin is een malle. Dan zullen we Grauw en Snits ik om de onderste tonnen heen gaan en weer het kruisrak in. En dan ben wij ik benijd naar de noemers 1 en 2 die we daar straks rucht in het. Daar is Lemmer en die is alweer door de wien. Die kiest ongeval nou. De Jouwer had de slag via de Trosset. Die sjuggen we nog net. Die is nog in dezelfde lijn als deze Fjouwer scootjes ontzielen. Maar Lemmer, ja, daar komt de Jouwer. Ja. Die doet gewoon elke slag zijn eigen slag. En gewoon 1 keer bakboord, 1 keer stuurboord. En dom zielen en het varen, zal ik het wel. Ja, nou ja, maar dom zielen doen we ze te kwad. Want het is, het is natuurlijk een inkopperke, maar door de simpele dingen goed. En je bent al een heel eind in sport. En dat is wat de Jouwer doet. Lemmer zet de druk de wol op, toch elke keer wat oorsten van. En ze komen er ik maar bij. Het is net zo, want in het vorige cruisak zijn we al. Ze ben 3 keer door de wingong en Jouwer maar 1 keer. Maar ze hebben wel weer een beetje die oorsluiting. Dus ze kunnen dat risico ik nemen, zonder dat ze daarvoor bestraft worden. We zien wel dat alle scootjes, dus Grauw, Snits en Jereveen, inmiddels door de wingong binnen. Dus het zou ik samen zo wijzen kunnen dat er een mooie winddraaiing naar rechts in zit. En dat de skippers volle lever hoe bakboord lezen dan hun stuurboord. En dus eigenlijk zeggen ze. Ja, mooi verhaal, Roelof. 1 keer door de wien in zijn kruisrak. Maar deze windshifting is zagrut. We gaan no door de wien, want dan is de afstand naar de boei volle kwatter. Ja, dus nu is het scootje van Drachten, wat eigenlijk het veld een beetje loslaat. Die zet die slag wat langer terug richting het publiek, richting de pier van Terhenne. Terwijl de oren er eigenlijk wel op in binnen dat de bakboordslag beter is in dit geval. Heel benieuwd hoe dat u pakt. En dat de Jouwer ik de lijn horen ken. Ja, de raaft al hier niet voren. Ken Lemmer, ja, die maakt natuurlijk voorrang. Maar die maakt Alwadeljaan. Die komt wel heel dichtbij. Ja, maar de Jouwer redt het nog op. En kan hij de tonic onrennen? Dat is ik even de vraag. Ik ben heel erg onder de indruk van de afstand die de Lemmer zo makkelijk goed maatje kan in beide kruisakken. Dit kind haast geen stand houden op deze manier. Jouwer is heel fantastisch tot nu toe. Gaat nog geen fout maken deze hele wedstrijd. En ze zit nog steeds maar het Lemse scootje op de kont.
En dat is een veegteken aan de wand. Ik hoop voor ze dat deze wedstrijd net al te lang wordt, want de druk die wordt maximaal opvoerd. Ja. En daar sjuggen we Rinus de Jong om de boppers te tonen. En ja, het gotje is hetzelfde de hele tijd. En dan nemen we het nog maar een keer. Mooi 2 keer extra terug de wien. Ja. Ongeval keersen, maar Aarslein terug. Rinus de Jong van die Jouwer die nog heel tijd van start online op kop is. Ja, en dan de volgende vraag die heel interessant is wat het weer het drachtste scootje wat de verkeers om het veld los te laten. Gaat hij daarvoor beloond worden en scoot hij hierop naar je tweede plakje? Of is dat krijg wat enthousiast op dit moment? Nou, Drachten looide de hele tijd al treden, maar hij moet even zien dat hij... maar die had de potentie om hier een wat meters uit te rennen en even die druk die ze hier van het grauwste scootje wat te verlichten. Maar ik denk dat ik iets te enthousiast ben, want de afstand die ben juist lietser worden dan Grutter. Ja. En Grauw die draait al zuiver wat onder het draagste scootje. Dan had Soerbert shirt uit. Ja, die het is is Grauw ja. dan die al... Ja, het is Grauw die de onval kiest. En die had Drachten ik te pakken. Die kent er binnen terug. Ik werd een keurige actie, keurige manoeuvre. En we nemen ik maar aan dat de oude visser van Grauw, ik weet dat hij de tonnen kent, want hij leidt er ik voor. Hè? Want het is natuurlijk wel van, kan Drachten hem nog uitdekken, maar mooi dat hele snelle skip, het dwarpgrauw, zo heet het ik. Kan Grauw hier naar een derde plak te zielen. Ja, dit zijn weer alle kenmerken van een kampioenskandidaat. Hè. Een baan waar net idioot vol in zit. Ze varen eerst van het 5e plakje naar het 4e plakje. Krijg je daarna een kansje van het 4e plakje naar het 3e plakje. Je hoeft net elke wedstrijd te winnen om kampioen te worden. En dit is zo'n typisch voorbeeld. Ze finishen deze wedstrijd. Ja, de wedstrijd is natuurlijk net gebeurd. Maar op dit moment, bezig in plaats van dat 5e plakje naar het 3e, is toch weer 2 puntjes besparen. En Van Lemmer geldt hetzelfde. Ja, die ben er toch weer bij. En inderdaad, het Jereveen. En waar ik even benijd naar ben, is het scootje van Langwar. Want die hebben ik typeerd als een snel scootje, snel skip. Is dat ik een van de scootjes die op dit moment, nou ze wat vrij binnen, die afstand naar voren wat verliezen kunnen. Ja, ik neem het even op. Nummer 1, de Jouwer. 2 is nog de hele tijd Lemmer. Nou een 3e plakje van een 4e plakje is Grauw. En Jouwer Snits of Drachten en Jouwer Drachten. En daarachter Snits en dan komt het Veen. En ja, dan komt daarachter Harmen Brouwer van Langwaar. Die zit in de got. En ja, daar praten wij van de morgen ik even mooi. En we vregen hem even hoe hij deze dagen trokken is van net zielen. En dat het ik ten koste van een scherpte gaat. Ten eerste maar heel soort willen, want we hebben maar een uur gezield, wat dat dan belangrijk. Dus en we zijn al 4 dagen op paard. Dus ja, nee... Mensen was in de bek wat dat dan gaat. Ja, tuurlijk. Ja. Dan is er bij fanatiek zien hoor. Ja, natuurlijk. Dat is altijd. Ik vrees dat ze krijg ik aan Willem Zwager de doelstelling van dit hier. Wat heb je hem al praat? Nou ja, ik wil gewoon kampioen worden. Ja, dat is gewoon het doel. Ja, dat bij de eerste zon of bij het laatste rijtje, ja, daar ging niks mee. Nee, je doet sport om te winnen. En dan is het heetst haalbaar is het kampioenschap. Dus daar moet je ten alle tijden voor gaan. En vorig jaar 2e, dus er is ik maar niet een treedje heger. Ja, treden winnen voor het team, maar er is ik maar 2 treedjes heger. En ja, het skip om het te doen, maar dan leidt het om niet zelf. Het skip erin goed, dan leidt het hem net om. We winnen zelf bij om de goede dingen te doen. En als dat slagen, dan kunnen we een heel lang komen. We hebben sneun een oerke zield. Ja. Kerstel zei ze dat het skip lieke goed rent als vorig jaar? Nou, ik weet in de trainingen is dat het wel snor zit. Nogmaals, dan is het nog nu zo met het doen wat het kan. En ja, goed. Ja, sneun. Nee, sneun, dat kiest niks verzinnen, vind ik. Ja, maar wat zorgt er dan voor dat het goed gaat? Heeft een bepaalde tactiek om naar de bemanning om te gaan? Heeft een focus? Wat is het?
Ja, wat zwaar het ervoor? Vertrouwen vooral. En ik ben hier niet een heel soort vertrouwen jouwt altijd onder bemanning. Het is wel zo dat ik zie naar je jongens aan boord, hè. Daar verschoel ik me net achter. Maar ja, qua team en alles moet je dan weer keihard werken om er te staan. Ja, en dat hebben we wel wat dingen. En ja, vertrouwen je aan onder bemanning en er zelf in lopen. En de bemanning er in lopen te laten dat het gewoon kan. En ja, we hebben een bijzondere persoonlijkheid, een bijzonder hier achter de rug. En Moois Hart, wat wel bekend is, en Skwanhart die overleden is in mei. Ik trouw hier rattige klootziekte. Maar daarna is in juni de knap weer omgegaan en dan is het gewoon groeien. En ja, daar ben ik wel heel druts op. En dat breng ik ook op mijn bemanning. En die leeuwen er ik in. Dus ja, kom maar op. Ja. Je gaat er echt weer voor. Nou ja, dat mat ik. En je heb ik die winnersmentaliteit, dat is bekend van die en ik van Sietse. Ja. Dan maakt even een voorspelling van. Wat wordt het, Joor? 21 jaar wat wij weer. Ik denk dat wij hier een mooi tredde plakje behalen. Ja. En hoe komt het zo op? Nou, weet ik niet. Dat heb ik in de kop. Want waar is dan op hier? Ik denk dat Sietse het goed gaat. Ja. Ja, het derde plakje. Dan moet er nog wel even op de turbo trappen worden terug Harman Brouwer van Langwaar. Want op het stuit luidt hij op een zonde plakje. Zonde achtste plakje. Het verhoort heel dit even wat. Ondertussen zorgen we toch dat hier, het is de achterlijn. Laten we eens even nemen. Want Zielen natuurlijk. Ik een wedstrijd Zuidwesthoeken en de Woordzijn. Woordzijn hebben ik nog net echt neemt Joert. Nog een jongen. Nou, het is nou net zijn debuut, maar het tweede hier dat er zielt. Van der Meulen en hier Huzem. Ik aardig oorzakken. Maar de koprenner. Ken de jouwer. Ken niet de druk aan. Dat is het, want het is Lemmer. Die had voor de onvalkeersen. Gelijk om de tonnen Troddewien. En nou zorgen we toch wat nice. Want het is toch de jouwer die Lemmer nou volgt. Die liet hem net los. Die geeft ik een extra slagmaatje om de bovenste tonnen te hellen. En nou ben ik benijd als Rinus de Jong van de Lemmer dezelfde aantal Troddewien manoeuvres maatje maakt als de Lemmer. Dat hij dan de Lemmer houden kan. Daar zorgen we ze. Hier komen ze op elkaar aan. Het is Lemmer op bakboord. Het is jouwer op stuurboord. Het is dus Lemmer dat voorrang had op de jouwer. En Het is de beslissende aanval. Hier is hij. Dit weer de kans. Ken de jouwer de voordeel. Het is moeilijk te zien. Maar het is nog heel tijd Lemmer die hij gewoon een wien had. Dus die had ik voorrang natuurlijk. En het is jouwer ik nog die hem hij gewoon had. Nee. Ze Jintro de Wien. Dat betekent dat ze ervoor kiezen om, ze kennen Hindrik achter de kennen, maar het kost een heel soort meters. Maar je wordt wel met jong dat de Lemmer nou een voorluidt op de jouwer. Ja, dit is het moment. Hè. We zien het de hele tijd al. Die druk die is er. Ze binkrek wat sneller. We zien het bij elke tonnenronding. We zien het in elk kruisrak. En nou ben ze even vrij en nou komt het even zo uit. Ja, nou had Lemmer alle kaarten in de hand. Wat ze lezen hoe bakboord. Dus als de jouwer straks op zijn oude komt, dan is het nog steeds bakboord stuurboord. Lemmer kan straks kiezen op welk moment ze door de wien gaan. Ja, hier is het fantastisch in beeld gebracht. Hartstikke mooi shot. Maar ja, het is Lemmer met alle controle hier. En het is bijna, ze lezen bijna al zakgunstig. Als de wien nou naar links shift of naar rechts shift. Lemmer had volle controle en die neemt je de leiding over in de wedstrijd. En gebaseerd op wat we in de vorige rondjesjoen hadden, ben ik heel bang dat het heel moeilijk wordt voor jou om de aansluiting te houden. Er zit gewoon een beetje snelheidsverschil in. Ik ken er niks oors van mooitje. Wat ik tot notasjoen had, zit hier een stukje snelheidsverschil tussen deze twee scootjes. Ja, en vooral ik hechten. En dat zullen we hier ook weer. Of ze hebben een gunstige vlaag, maar ze lezen. Ze worden meer platter op het wetterdruk dan de jouwer. En ja, heel die dikke aantal graden heger en sneller, ja, dan is een scootje net te horen. De kampioen van 2022 doet hier weer goede zaken. Die jou deelt weer een klapje uit. Ze wierden in grauw, rekken ze op een stuit ik helemaal in de achterlijn. Maar hebben ze toch nog
goed niet verder zielt. En hij wiek al heel blij, Albert Visser, dat er een 6e plakje helle op Grauw Aroene Sneun. Ja, terecht, hè? Want dat is precies waar we het doorheen. Als er een joch in de bus, of misschien nog wel slechter, dubbele cijfers hier is het krijgen hoor. Dan ga je steen voort op je achterste voort in het kampioenschap. En zo'n 6e plakje kun je mooi tellen aan het eind van de weekend. Maar ik vind dit verschil is gigantisch. Je moet, ik weet net waar het om luidt. Is dat het zeil? Is dat de trim? Is dat de techniek? Is dat de bemanning? Maar er zit op rechte lijn een snelheidsverschil tussen het scootje van de Jouwer en van Lemmer. En dit is hartstikke moeilijk voor de Jouwer om bij te horen. En hij zal er genoegen meenemen, of in ieder geval meenemen. Matte, Rinus de Jong dat hij op de 2e plak leidt. Maar hij denkt ik van nou alleen nog maar ontsluiten onder Lemmer om ik nog die orenscootjes die oprukken. Want daar zit ik nog een peer bij die heel hut kennen. Maar dat god is aardig, die aardig grutje. Grauw, Drachten en Snits, ja die hoor ik lekker bezig natuurlijk. Dat is wel weer fijn voor deze 2 koprenners. Ja, wat wel even een interessant feitje is, wat wij wel weten, omdat we hier al vanaf van de morgen betierd binnen, maar alle mensen thuis misschien net. De scootjes die een heel soort oefeningen winnen. Van morgen weer de Snitswiek hier nog bezig, maar aan de orenkant van het Prinses Margriet kanaal had je hier een hutvaargebied. Dat is maar een lietstrookje wetter. En de windtreien-scootjes die hadden er een heel schoftelend oefening west. Zeil gong grauw, zeil weer omheen, stukje oefening, zeil grauw, zeil omheen. En die treien-scootjes winnen net toevalligerwijs Drachten, Snits en Jouweren. Door daar 2 kampioenskandidaten bij en we huis top 4. Ik wil je net direct van alles insinueren en ik in conclusies zoeken, maar ik vind het wel mooi om te zien dat het oefenen blijkbaar op dit moment ik even uitbeteld. Ja, en wat maak je hier nou mooi, hè? Wist je dat? Had jou er een verste trainer of een verste begeleiding die... Want ik ben heel benieuwd wat hun conclusies jongwerzen zullen. Want tot nota hebben ze nog steeds, wat mij betreft, een foutloze wedstrijd. Ze doen alles goed, ze maken goede beslissingen. Ze zien hier meter te volle, het ziet er net raar uit. En toch is er een scootje wat hun op dit moment gewoon inhelpt. Nou, ik wil net zeggen alsof ze stilstaan, want dat is natuurlijk net weer. Maar toch wel relatief makkelijk. En dan... Ja, dit is het moment dat je even kritisch wezen moet. Waar zit dat in? Hoe kunnen we nou voorkomen dat dit morgen weg gebeurt? Hoe kunnen we nou zorgen dat we dit stapje maatje, dat we dat gat naar de Lemmer lieten krijgen? Ja, dat zullen we aan hun vragen moeten. Want ja, Rinus de Jong doet het nou toch al een paar hier. Ik natuurlijk nog net zo ervaren als Albert Visser. Ze hebben natuurlijk als ontbijt Kramer natuurlijk een die... Ja, die ademt ziel. Dus ja, die weet ik echt wel wat er doet, die kan je ervaren. Dus ja. Maar het zit net in de beslissingen, dat zien we. Dan maak je de logische keuzes, ze zielen de kwartenroutes. Ze doen het gewoon helemaal goed, dat nota. Ja, en misschien moeten we dat straks even nog aan onze analist vragen. Jens, die had natuurlijk een soort verstand van de zeilen, van de manier van zeilen, van de trim. En ik zie al aan het logo dat het net hetzelfde is wat bij hun waar komt. Maar misschien vindt hij er wel wat van. En zit daar wat in? Of zit er moet iets wezen. En het is net dat ik nou belang heb bij jou of zo, maar dit valt gewoon op. Dus ze matten jongen even goed zien. Waar zit het nou in? Want dit verschil is te groot op deze manier. Want nu hebben ze een perfecte wedstrijd, maar een perfecte start. Maar dit snelheidsverschil is net geen oor te zien. Nee, en het binnen beide boetenverlaatste scootjes. Komen van dezelfde werf, Lemmer en de Jouwer. Dus, ik zeg, hier moet maar even helpen, want dat zou mij helemaal niks, een boetenverlaatste scootje. Een boetenverlaatste scootje in Drachten bouwt. Komen van dezelfde werf, maar het is duidelijk een oortype boot die bouwd is. Ik bedoel, het ben geen twaallingsskippen. Dat ken je zien. Ik hoor de breedte. De breedte van Lemmer is 3,62 en die van de Jouwer is 3,94. Dus dat is een heel groot verschil. Ja. Lengte maakt het net zoveel uit. Maar het is binnen haast hetzelfde. Ja, daar zit een verschil in. En het tonnage, daar laten we het dan ook even over haar. Dat is van de Lemmer 45 ton. Ik weet dit is nog wel van voor de meting, de nieuwe meting. En van de Jouwer is 50 ton. Dus dat is 4 ton gewichtsverschil. Nou, dan gooi die ingrediënten alleen maar in de grabbelton. En dan mooi ze thuis vertellen waar dat grote verschil in zit.
Ja, ondertussen is wel duidelijk dat ze ondanks dit, machine 2, een gigantische godlook op de rest van het veld. Ja, en dan moet ik me toch even corrigeren, want Beint Kramer, ja, die zit al om het leren op Huizem. Die zit net meer op de Jouwer, ziet er vroeger wel op. Maar bij de Jouwer zit, ja, dat is een Andringa. Ik een sectie kwadraatzieler, ik een snitswiekerzieler, dus die moeten de snitsen maar ik kennen. Dus ik heb het al een paar keer verkeerd zijn. Dus. Maar Jan Andringa is de adviseur en ja, de Rinus de Jong, de skipper. En Albert Visser, ja, we dan toch weer adviseurs zien. Ja, die hier vliegt niet nog onder oren Harry Amsterdam. Maar nou, die krijgt panskipper worden. Ja, van de Sneekweek is dat een hele grote eer. En, maar die had nou zien een hoge terp, dat is de zoon van de adviseur van Vlietenier. Dus die had een nieuwe adviseur, maar die jongens doen het prima. En Swan helpen hem al, die zit al hier aan boord. Ja, ik lees een artikeltje van Harry van der Wieken dat hij het voorstel die de knuppel in het hoenderhok gooide om deze wedstrijd in Utelkort te halen. Net alleen nog voor het probleem van wat we gehoord hadden, dat we beide wedstrijden, Snitswieken en SKS, op in wetter hebben. En dat we nou die rondte maar dat inhalen net hebben. Maar ook om de mogelijkheid te bieden om meestal om beide evenementen mooi te doen. Wat denk je daarvan? Ja, dat is wel de lastige natuurlijk. Hè. Ik bedoel, daar mag je het winterzoer hebben. Ja, daar mag je het winterzoer hebben. Voor mij is dit fantastisch. Hè. Ik kom in Friesland en ik zie op één dag de Snitswieken Hutshieldag en dan ondertussen ik nog een SKS-wedstrijd. Maar ik kan me wel voorstellen dat er mensen binnen die denken van ja, maar ik vind lietseboordjes, pampen, 16 kwadraten, regenboog, neem het. Vind ik leuk om te doen, Snitswieken. Maar de rol als adviseur op een scootje is misschien ook wel een hele mooie. Ja, nee, de jouwste. In elk geval, de meesten de kans om de haast 4 weken lang te zielen, of dat 3 weken lang. Ja. Willem Zwaga, die sjurren weer op een reg. En dan, ja, dan geven we toch ik maar weer eens even naar de vaste gelederen daar. Nou ja, dit is de achterhoede. Zuidwesthoek wordt zijn. Ja, en ze komen er net echt uit, hè? De debutanten die dan deze wedstrijd achterin beland binnen, die krijgen net echt voor elkaar om dat stapje van de 13e, 14e plak naar voren te maken. We hebben de kampioenskandidaten. We zien Lemmer opscoren, we zien Grauw opscoren, we zien Jereveen die de aansluiting vindt. Ja, dat zijn toch de eerste tekenen van de scootjes die we waarschijnlijk meer zien. En dan gaan wij ondertussen sjurren weer de witte vlaggen, mooi blauw blok. En dat betekent dat de finish erin leidt. En ja, de wedstrijd is ik wel wat zield qua posities. De sjurre Lemmer, die gaat nog 1 keer om de heegste tonnen heen. En dan ben ik even benijd dat er een Vladewiens finish in leidt. Of dat ze nog even een lietstikje omheen moeten straks. Maar ik denk dat ze nou in 1 keer op de finish gaan gaan. En dan ben we even, ik benijd, nummers 1 en 2 zullen wel weerswijzen. Nummers 1 en 2 ben wees. Nummer 3 ik heb waarschijnlijk opgeschreven. Er zit nog een interessant gevecht in, denk ik. Maar daarvoor is de wedstrijd misschien krijgt te kwaad, maar dat zo'n interessante wijze kennen. En dat is het Jereveen, wat nou echt de aansluiting voelt had bij de Sneekenpan. Kan die daar nog een plakje opscoren? Ik denk dat dat een van de weinige gevechten is die er nog in zit. Voorop sjurren we de Lemmer, die controleert deze wedstrijd. Hè. Die gaat mooi in de slagen van de Jouwer, die liet ze net vrij. Die gaat net het risico nemen dat de Jouwer oren wien krijgt dan dat zij haar. En die zwaaien er gewoon voor dat ze de hele tijd in dezelfde slag lezen. Maar het is nog wel even interessant, we sjurren daar op de achtergrond. Want dat is echt toch wel een gevecht. Hier hebben ze. Het is Jouwer die nog een keer door de wingong is een extra slag. Lemmer, gelijk op reageert. Ze hebben ik mazzel. Of dat had ik zelf creëerd natuurlijk dat er een gat achter zit. Want anders dan kan het ik nog wel gevaarlijk wezen. Maar Lemmer reageert gelijk op de Jouwer. Die gaat nog een keer op stuurboord. De finishlijn leidt erin.
En dit is ik wat de jouwe dwamat. Die moet het proberen, die moet gewoon lekker door de wing gaan. Ik al sinds 100 keer door de wing gaan. Het gaat maar nummer 3 is Zagrut. Misschien kun je een foutje uitdwingen. Ik zou zeggen, ga nog een keer door de wing. Forceer iets, want op deze manier naar de finish we sowieso te worden. Inhellen door nummer 3 wist net. Dus. Maar het gaat is te grut. Ja, de wedstrijd is lang en ze vielen. Het was kennelijk gewoon alles. Het is... Ja, wat mij betreft kampioenskandidaat nummer 1 die bij de eerste wedstrijd op Grut werd, toch wel weer heel sterk voor de dag komt. Ja, je ze de laatste keer door de wien en dan kiezen de boppers de tonnen en dus de finish onrennen voor het publiek. Mooi vol op de kade erachter. Dag Fjouwer van de SKS. Wedstrijd nummer 2. Nou, dat verhaal witte je, dat ligt we achter u. Want takenweken liep het mooi waar te worden. En ja, ik hoop dat de wien net in de steek ligt. Maar zield worden. Mooi op lang waar. Maar Joertje nog op ter hennen. En deze, nou, kennen de boekmakers. Die gaan ze hier hun geld op inzetten. Bijschreeuwen. Het is Lemmer. Mooi Albert Visser. De regerend kampioen. Die nou op de startkorter. Ik uit Lemmer. De 7 volgen onkomt. Nou ja, laten we dat maar zeggen. Een beetje voor eigen publiek wat er op die startkorter zit. En daar zal hij samen met Ian het signaal krijgen. Plakje nummer 1. Alles er nog uit Herlie tot op het lijst. En daar wie het schot en de blijdschap. Ja. Deze man iedere overwinning preelt. En ik deze weer. Lemmer, eerste plak. Maar toch heel knap zielt. Rinus de Jong. Zieltje nog een keurige tweede plak. Op, ja, ik haast het thuiswetter. Want ja, de Snitser maar luidt heel dicht bij de jouwer. Ze zeggen regionaal oefening. En ja, daar is het schot. Nummer 2, schreeuwen we bij. Rinus de Jong van de Jouwer. Ja, mooi. De scootjes die we hier in beeld hebben. Beide scootjes. Wedstrijd zo goed als foutloos. Foutloos is er nooit wezen, maar heel weinig fouten. Hartstikke netjes. Verzinnen, de druk van Lemmer, die ziet er de hele tijd in. Zit er niks op. Tweede plak, maar het is hartstikke tevreden mee wezen. Mooie wedstrijd van beide mannen. We daar op de achtergrond zien we dan het gevecht voor 3, 4 of 4. Zit er nog wat in? Waarschijnlijk is het Drachterscoetje net bemacht om Grauw nog echt te bedreigen. Dus ik heb nummer 3 ik wil opschreeuwen. Jereveen probeert het nog wel. Die hadden voor kiezen om wat Jerre trot de wien te gaan. En die had nog een lietse onval op Snits. Misschien dat er nog wat voor in zit. Maar eerst hebben we hier gewoon de nummer 3 van de wedstrijd. Ja, en toch ik een van de kampioenskandidaten. Ja, dit zijn de tekenen. Even 5e bij de eerste tonnen. Heel rustig. Je krijgt een kans, scoren op een Fjouwer. Heel rustig, krijg je een kans, scoren op een 3. Ja, dat is het gedrag. Of het gedrag klinkt wat raar, maar dat is wat je zegt bij mensen die trode weekend heen zuinig binnen met punten. En ja, die geven Sjen in het klassement. Die zullen we aan het eind van de week die zullen we mooi dan. God is toch Rutwit net tussen de eerste 2 en nummer 3. Ja, daar zit een... nou, we gaan... Ja. Oh. Rare loeden. Dat wie ik in schat. Ik ben hem hoor. Ja, super. Het knalgiele kopje van het grauwste scootje. Wat je als tredde op de finish stwarmet. Want het is natuurlijk prachtig zielwaar. En zij doggen ik hele goede zaken voor het klassement. Een 1 en een 3, dan ben je er goed bij. Ja, en zij hier net per se een geweldige start. Dus zij zijn de enigste van de eerste 4 scootjes die net een fantastische start hier. En dat zei ik wel wat, dat ze er toch bij binnen. Want al die oren om hun heen, zowel de Jouwer als de Lemmer,
En de scootjes die nu komen, Drachten, Snitsen en het Veen. Die al een mooie vrije lijn van de start. Ik ben eigenlijk van start tot finish. Heerenveen is even niet een probleem geweest, maar die oren hij elke keer in de kop van de wedstrijd zitten. Dus ja, dat ziet er echt sterk uit, dat grauwste scootje. En Drachten. Mooie wedstrijd, hè? Heel mooi. Mooie wedstrijd. Keurig zield. Ja. Ik foutlees. Moesten de grauwsters voor gaan letten. Maar mooi handhaafd in de top. Krijgboeten het podium dan Joert. Maar op het vierde plak is eindige Drachten. Maar ik, Snits, op hun thuiswetter. Maar dan wel iets meer aan de terhensterkant. Kom ik keurig binnen op een vijfde plak. Mooi zield. Ja, en hier dan het Heerenveen. En dan ben ik toch benijd wat de man van het VN vinden. Want die had natuurlijk die dramatische wedstrijd gewoon op grauw. Nou, ik even in de middenmoot en dan toch wat naar voren zielt. Het shut er snel uit. Het shut eruit alsof ze potentie hebben. Maar ja, je begint toch maar een viertje in de plak en een zesde plak. Dat bent te volle punten voor een skip als Heerenveen. Dus er zullen wat gemengde gevoelens hebben, maar ik denk wel dat dit een wedstrijd is waar ze mooi vooruit kunnen. Waarvan je steeds kunnen, ja, je ziet een goede ding in en die kunnen mooi nemen naar de rest van het kampioenschap. Nou, dit is nog even spannend. Lang waar. Ja, in gevocht mooi Ljouwert. Maar daar krijgen ze nog even een mooie flapperwien. En het is toch lang waar wat voor Ljouwert eindigt. En we hebben hem nog net neemt, maar het vingen wie je daarvoor. En dan hebben we de top zo'n te pakken. Jennewoord zielt wat verder erachter, maar komt op een achtste plakje binnen. Ja, en dan had ik dat toch even mist, want we lezen in de achterruim machine twaan. Op een gegeven moment hebben we Jennewoord volgens mij zelfs op een tredje in de plak opskreun. Ben ze er toch in slagen om een beetje uit die achterrij voor te komen. En dan jou toch omdat er dat de potentie er is. Ja, in het skip zit. Ik bleef erbij, ik ging het nog één keer zeggen en dan zeker weer ophouden, want anders dan wil ik zo'n oraseur. Altijd een beetje kind, dan wil ik de commissies alsjeblieft vragen om daar een gate in te lezen bij de onderste tonnen. Maak je er op een deelbaan van, jou die skippers de keus. Dan krijgen we gevechten, dan krijgen we cruiserakken, dan krijgen we skippen over verschillende boegen en dan zit er mogelijkheden in. Want ondanks dat we fantastische plaatjes hadden, laten we dat voorop stellen, zit er weinig in en binnen gewoon net zo heel veel positieverhoringen. En dat bleef toch jammer. Het is toch een wedstrijd, het is toch ziel. Je wil, als zieler wil ik zien dat die skippers keuzes maken. Dat ze keuzes maken kunnen en dat degene die het materiaal goed had, maar ik die de beste keuzes maken, dat die uiteindelijk boven komt drogen. En dan verwacht ik inderdaad dat een skip als Jennewoord nog makkelijker, mooi goede keuzes, naar voren komt. En net zoals nou op dit, wat is het, 8e joggende plakje hing in beeld. Nee, het is een joggende plak. Komen zij binnen. En dan kunnen we nou wel even ondertussen een beetje het eindklassement opmaken. Want hier zullen geen wisselingen meer in zitten. Hier vaart iedereen eigen koers achter elkaar om. Ze komen nou in je vrienden binnen. Op de eerste plak, de Lemmer. 2 Jouweren, 3 Grauw, 4 Drachten, 5 Snits, 6 het Veen, zo lang waar, 8 Ljouwert, 9 Jennewoord en 10 is nou correct Huizum finished. Nou, en dan komt nou op de lijn aan en krijgt haast het schot wat zijn. En dan is het nog even een beetje spannend tussen Ster weer Huizum. Mooi bijt Kramer als adviseur. Ik zal het nog maar even goed corrigeren. Alve wat zijn en Starem daarachter. En die zit nog mooi Akkerem in gevecht. Maar dat zal Starem misschien of krijgt Akkerem worden. Maar en als hekkersluiter hebben we de hele mannen, de debutant, die komt helemaal achterom. En het is inderdaad nog Auke de Groot van Starem die hier voor Akkerem op de lijn gaat. En dan hebben we alle 4 scootjes haast door de lijn heen. En dan geven we toch even jaren hoe de winnaar
de roer nooit denkt, of hoe hij deze wedstrijd beleeft. Op het achterdek, vlakbij Albert Visser. Nog wat aanwijzingen jouwt. De man die het McCoorse krek op de schouders sloegen. Die ben het blij met deze overwinning. Kom er even bij. Ja, kan je even vertellen hoe dit ging. En dan vooral ik even die slag van hem. Ja, we moeten even sturen. Dus, Albert jouwt mij de hand en die leidt mij naar een veilig plak op het scootje. Ja. Albert, vertel, die slag, dat je hem drachten pakken. Drachten? Ah, sorry, de jouwer. Ja, dat je op een gegeven moment eerst hebben zorgen dat als je beiden naar een fuck kwam, dat gatmandje en dan gat hebben en dan begin te vallen. En toen ben we gelijk om die ton stil fuck ging. En dan kwamen we bak wat weer om. Dus ja, dat hoop je dat het lukt. En dat lukte dat. Dat is het plan. En het lukt dan niet, dan is dat leuk. Ja, Ja, dat is prachtig, want Jim Siele krijgt dus vorig jaar weer hartstikke best. ja het schip doet geweldig, de jongens doen geweldig. Dus nou ja, ik ben hoopvol. Maar, ja, maar dit waren direct wel heel goed. Hè. Dat zou maar minder wien zou het westje. Morgen krijgen we wat minder wien, maar daar ben ik klaar voor. En je hebt hier een mooie start. Ja, voor mij alle treien wel. Dat ging wel redelijk. Maar in Grauw ik wel. Dus ja, dat houdt ik wel... Ja, ik wel hoop. Hè. Voor hier in de stad niet bijzonder, vond ik. En maar eronder ik heel goed. Ja, maar ook nog een keer goed starten gaan, dan kan het wel leuk worden. Grauw een zesde plakje, nou dus het eerste plakje. Nou, het kan volle minder. Ja, dat is best genoeg. Grauw wie ik hebben we de schade beperkt houden. Dat weer een hele moeilijke wedstrijd. En hier, ja, hij rond als een dier. Rond wel iets, ik denk je, als jou een beetje heger. Dus ja, en dan... En dan kan je heel je. Ja, vertel je niet mislukt je, maar ja, fijn. Nou lukt het even het plan. Dan is dat wel heel leuk. Ja, want de jouwe roen ik best. Ja, de jouwe rent heel goed, ja. Dus, maar ze rennen alle keer goed. Dracht net erg goed en Snits en Grauw natuurlijk, ze rennen alle keer goed. Maar wie een mooi uit en als er uit bent, dan is koopman. En goed sturen, dat is ook belangrijk. Ja, je moet wel sturen, ja. Ja, nou, dat is niet werk. Ja, maar ik heb wel hulp, hè. Die jongens die scoort niet goed door en dan kan ik niet goed sturen. Nee. Nou, hoe zin dit vieren? Ja, rustig, hè. Moet ik nog een stukje varen straks, hè. Dus ik kan niet de volle drank op hebben, want anders krijg je misschien nog een boete, hè. Dat mag net. Hey, Lokweeske en de vlaggen maar in top. Dat zal Albert Visser zeker wel de lemste vlaggen. Die komt hier aan. Ja, dat wie de kampioen van Vlieten hier. En die ik duidelijk zien aspiratie zo'n jout. Het gaat wel goed, zo het op een lemmer zeggen. Nou, dat ging het zeker. Ik bedank hem, ik bedank Roelof hier als co-commentator. En wij komen morgen op Langwar. Maar we hebben natuurlijk eerst nog Arjen de Boer en Jens Jongsma. Die er nog volle meer verstand van hebben van het scootjesielen dan u. En deze keer we nou even naar uur. Ja, dankjewel. Eelke Dijkstra en de co-commentator Roelof Bouwmeester. Nou ja, we weten dus nou wat de sterkste is hier op een Snitsermaar. Prachtige zieldooi en het is de Lemmer, de regerend kampioen. Maar skipper Albert Visser die hier eigenlijk een uitroepteken achter zijn naam zet. Want Jens, ja, de Lemmer is op een van de gutte favorieten werd we wel degelijk rekken mee horen matten. Ja, hij is goed bewezen, denk ik. Solide, mijn macht en kracht. En krijgt wat meer hicht als jouw machtige positie. Ja. Wat maakt het dit lemste scootje in zijn geheel met bemanning en skipper en alles bij elkaar optelt? Wat maakt het haar nou zo gevaarlijk? Nou, ik denk dat ze ten eerste de boel heel goed voor elkaar hebben. Albert als ervaren skipper, bemanning alle paar hier bij elkaar en gewoon een solide basis. Ja, en ze hebben het veel voor elkaar. En just, ze hebben macht, ze pakken de macht. Het laatste cruiserak, hier de laatste cruiserak met goed ze de afvallende slag. Ik zei ze komen op een gegeven moment in de DRS-zone. En dan is het hoppakee. En dan vanuit eigen macht aanvallen. En het loont. Prachtig. Ja. Wat Rinus de Jong van de Jouwer, die toch heel lang van, ja, we gaan Joet voor de dijoverwinning. Maar ja, staat er gewoon en zo dan weer een shot heel duidelijk te zien hè, van. En dan laan ze echt haast naast elkaar. En toen zeiden ze van, zocht je de verschil? Nou, lees eens uit wat dan die verschillen binnen. Wij zien een verschil in druk op het schip. Ik hier het gevoel, maar goed, wij zorgen het. Ik vanuit een hakje. Lemmer hier macht, Lemmer hier druk, Lemmer gong wat schever, hier wat meer power. En daar toch, ik wat meer hichten. Dus wat strakker bij de boeironding, krijg wat meer dit.
Maar dat zijn de lietse verschillen die je per route wil meenemen in het cruiserak. Ik heb het idee dat ze daar krijgt wat meer in dan jou. Want het verschil is ik in het grut worden. Alleen dat ze zegt al wel een paar rondjes aankomen dat het gebeuren kon. Ja, en ik dacht op een gegeven moment echt van, nou ja, de Lemmer liet het gebeuren, want zij tinken onder het klassement. En dan jou is het de die-oefening onder jouwer, maar dat wie net zo. Nee, er wordt niks weggegeven. Nee, zoals je het gevoel hebt, en ik denk dat de jongens het gaan, hè, van jongens, wachten rustig, u kan zo. En hij komt, we sluiten aan. Ja, dan ben je winnaar te volle, denk ik, om te zeggen, deze is voor u. Nee, dan pak je hem. Ja. En terecht. Rolf Bouwmeester heeft het een paar keer onjoen. Hij wie echt een tikkeltje teleurstelt over de route. En eigenlijk moeten wij hem daarin gelijk, Jan. Ja, wij sluiten dus daar denk ik bij aan. Ik in ieder geval. Het is zoals de lietse verschil, een grauw plakjes naar voren. Zoals die ene woord op het einde nog naar Jochen gaan. Maar grote verschillingen binnen net. En grote keuzes binnen ik net. De slag bij Terhennen, wie de slag naar de dik. En dat just, iedereen die aanvalt, just eigenlijk een tik op de neus krijgen. Waardoor ze uiteindelijk in het stretchje weer aansluiten. Ja, zonde. Ja, want we zijn er eens. Het is een prachtige zieldaai. Het is geweldig waar. Maar het hier nog zo volle mooie wijzekind. Ja, dat hier perfect wordt, denk ik, als je inderdaad mooi met tactische gatebaan zielen kent hier. En dan is het een overloop aan. Maar goed, het is wat het is. Het is wat het is. Dan nog even de Lemmer wint je dus. Een oorskoetje wat er echt wel wat Shenlitten heeft. Dat ze er echt bij jaren. Dat is grauw. Ja, knap. Ik werd vanuit macht. De kansen die er kwamen. Ze draaiden op een gegeven moment onder Drachten. Nou, die keuze maakt alleen nog als het gevoel heeft dat het hest en dat is het veelst. Wat het wie ergens gewaagd. Als het wat minder krijgt, dan rekt het misschien krijgt wat uit de richting. Werd je de boei net helje. Maar het is juist het heel zuinig zielen. En de kansen pakken die er komen. En dan je uiteindelijk van 4 naar 3 zielen. Denk ik dat er de vlag zal laten in top gaan hierachter. Maar dan drinken ze hier op. Lekker. Ja. En dan Jereveen, want Doe is van tevoren Jereveen tipt. Ze eindig je nou uiteindelijk als 6e. Ja, het wie ik de gunning een stukje. Maar die hebben in plakken net heel veel goed maken. Maar in oude staan wel. Op een gegeven moment bij Langwar en Lau het wijszielen kennen. En de aansluiting naar de top. 4 meidjes kennen. Alleen het dansje ik werd dat je beperkt bent in je tactische keuzes. Ze hebben een keer wat probeert. Ja, je draait, krijg wat Rolf ik zei. Je draait 2-3 keer meer in een cruiserak. Dat ken het uit. En dat is het jammer, want die zit denk ik wel in een flow dat je denkt, als we nou wat keuzes meidjes kent hier, dan hien ze misschien nog wel wat meer op school kennen. Maar dat, Ja, ik vind het echt jammer. Want het hier tactisch nog een hele leuke extra uitwerking herkent op deze wedstrijd, denk ik. Goed zo. Nou ja, goed. We pakken de die-klassement er nog eventjes bij. Want het een tussenklassement hebben we nog net. Want dat heeft nog net zijn volle doel. Met 2 wedstrijden waarvan je in al loeken kennen. Dus ja, dat laten we maar even zitten. Maar we pakken nog wel even hoe het juur dus eindig is op plak 1. We hebben alles op kaart zetten. Op plak 1 is dus eindigen de Lemmer. Dan komt de Jouwer. Var Grauw. Drachten. 5e plak is voor Snits. 6 dus Jereveen. Var Harmen Brouwer, mij Langwaar. 8e Ljouwert. 9 Jennevoort. Best wel knap. Nog heel dol naar voren tasield. 10 Huzem. En dan heb ik die oren hier net meer opstaan. Maar ik weet in elk geval dat de hele mannen die is op plak 14 eindigen. Goed, Jens. Mooi dat er weer zield worden koer. Dat is iets wat vooral hing je bloot natuurlijk op deze dag. Ja, absoluut. En dat het dan deze uitwerking heeft mijn prachtige zielerij. Denk ik wat we van beginning zijn. Je hebt wat prachtige evenementen in Friesland aan. Nou ja, ik zou het mooi positief uitsturen wel op je en ja. Nou, gelukkig. Voor de positieve noot, bel Jens Jongsma. Goed, jongens, wij binnen morgen zelfs weer. Dan zitten we in Langwaar, op de Langwaar de Wielden. Graag ontaan bij dit hele spannende kampioenschap. Want er wordt weer zield bij SKS 2023. Ontmoen, in Langwaar. Dag.